Goedemiddag en welkom vanuit Langwaar. Voor de 5e wedstrijd van het SKS-kampioenschap. En het is juist de day after, want er is juist een ontzettend soort gebeurd op een Snitsemar bij Terhenne. Maar die enorme onvaring met Huizen bij Belutsen wie en Jennewaard en Snits. Zo'n mensen moesten naar het ziekenhuis, fjouwer moesten, of zo'n mensen met verwoenen rekken, fjouw moesten naar het ziekenhuis en 2 mensen lezen nog altijd in het ziekenhuis. En dus moeten we eerst eventjes waarom zien op die dag van Juster. Dat doe ik mijn Gele Tadema Gele. Ben je een beetje bekaam naar die, ja, naar Juster? Nou ja, weer wel een pittige dag voor iedereen. En dan zitten wij langs de zijdlijnen. Dus, maar ja, hij wil wat flashbacks. En je kan je, omdat je zelf ook hier een ziel al, kun je wel een beetje voorstellen hoe dat op zijn skip gaat. En, maar ja, ik ben er wel, hè. En hopelijk binnen de bemanning er ook alweer weer klaar voor. Ja, zeker. Van de morgen bij de wedstrijdbespreking bij de Treie Zwaantjes, of de 3 Zwanen, geen idee hoe het ze JC's op lang waren. Maar wij zeggen gewoon de Treie Zwaantjes. Ja, daar wie de wedstrijdbespreking en daar wie ik René Nagelhout, de voorzitter van de SKS, en hij zei het volgende. Meestal wat er juist waren, dat is natuurlijk op zijn minst spietig. Dat is iets wat je net wil als SKS. Gelukkig moet ik zeggen dat er heel snel vanuit het veiligheidsteam opereerd is en ik moet zeggen alle complimenten en alle lof voor hoe ze dat oppakt hebben. In no time in de meesten op behoort. Dus dat is in ieder geval fijn. Los daarvan binnen er wel een soort mensen die verwonden raken binnen, waarom we een periode echt serieuze letsel hebben. Die binnen in goede handen. Het waarde van is het zuiden in het ziekenhuis. Vanuit SK's, ik vanuit u al keer, wees ik hun een voorspoedig herstel. En we hopen dat het zich verder voert, ontwikkeling bloeit. Ja, want Gele, die onvaring, dat gebeurde al hier bij de herstart, hè, bij de tweede start. Ja. Een enorme onvaring werd Huizen bij Belutsen wie, Snits, Jennewaard, Jereveen, wie er ook nog bij. Heeft u een beetje veregen wat er nou precies al hier misging? Nou, net exact. Hè. Ik ben zelf best wel op afstand van de startlijn. En qua beelden koest het net heel goed zien. Dus ik op zich wel mooi natuurlijk. Want er ben wel slachtoffers vallen en dat maak ik net al hier in beeld, denk ik dan. Maar daar is wel met Belutsen een praat. Ja. Nou, die emotie die ik je net al hier vertellen. Maar als er even rationeel naar Sjost en feitelijk naar Sjost. Huzum die vat bakboord romwien, heel wien over de startlijn. Door Snits, Jennewaard en Jereveen die draaien erin. Nou, Snits lijkt er te wachten op de startlijn in mijn optiek. En Huzum wil daar nog vooruitwieken. En die maakt de keuze om er achter Del te gaan. Nou ja, en als toen nog meer afvalt van de wien dan maken ze nog meer gang. Dus die had daarin de Snits ongeveer. Vraag is dan, denk ik, op de discussie dat dan in de protestcommissie Juster West is, ja, wie Snits op die draait, leidt die onder wien of net. Nou ja, daar heeft de jury een oordeel hoe veld. Ja, maar de jury het zijn van Huzum ziet net fout. Ja, klopt. Ja. En ik zocht bij die ook wat twijfel. Nou ja, ik kon het net goed zien. Ik zeker op die afstand net. Maar nogmaals, door met alle belustenden praat. En er zit wat emotie binnen de foto. Die ik heel goed zichtbaar bij de wedstrijdbespreking. Want wie een gewoon skippers. Maar nou ja, een stoere man, maar wel vochtige eegjes. Ja, nou, er is ook een heel soort gebeurd. En dat maken we net vierten. En ik, nou, wat krijg ik zei, er is nog 2 in het ziekenhuis. Inhoudelijk de discussie gaat leidt Snits hoe bakboord onder wien. Wien ze dat op tijd? Nou, volgens de jury blijkbaar net. En ja, wordt de Huzum dan vrijsprutsen. Ik denk wel dat Huzum achteruit nog weer een keus haast zoeken. Wien ze waarschijnlijk omheen gegaan. Want als het omheen is, maken ze in ieder geval net meer snelheid. En dan remmen ze het houden, is het zin er weer in. Maakt het misschien wel een valse start. Maar achteruit gaan ze dat misschien. Maar dus achteruit praat, de jury heeft hun in gelijk gesteld. Gaan ze misschien die keuze maken. Maar dat bloedt achteruit makkelijk praten. Zij zit. In elk geval 2 mensen lezen nu nog in het ziekenhuis. Eén daarvan is Jappie Visser, de skipper van de Snekerpan. En we praten van de morgen met Pier Damstra. Hij is de vastzitter van de stichting van de Snekerpan. En hij vertelt hoe het gaat op dit tijd met Jappie Visser. Ja, dat ging, sorry, emotie. Niet goed. Jappie luidt naar het ziekenhuis de komende dagen. Onderzoeken. Fjouwen, bruts en ribben. Ik mag van hem vertellen, hebben door hand. Inwendig letsel. Lichaam met een enorme klaphand. Dus ik ben de reg naar een bonkers geworden. Dus niet goed. En nou, van de bemanning weer heftig. Hebben ja, reacties ik. Maar wel maar snel besluiten op de stapje nou. Dus ja, dat gaat er zo.
Ja. Wie het dreig om dat besluit te maken? Ja, absoluut. Want ik bedoel, je leeft daar, de bemanning, alles eromheen. En leeft een volledig hier naar thuis. Je trainen van nou eind februari, elk weekend. Je bent er continu mee bezig. Iedereen is er mee bezig, alles eromheen. En het hele laag en verzwarging en alles regelen. Dus ja, mensen hebben 2 weken vakantie genomen. Ja, dat is wel een dreig besluit. Maar wel in Oerl is mijn bemanning, mijn familie, mijn Jappie het besluit genomen. Het is natuurlijk het allerbelangrijkste hoe het met de meesten gaat. Maar toch even de vraag, je kan ik een vervangende skipper inzetten. Daar kies je hem ik net voor. Hè? Nee, we hebben nog onbodhand en hele sympathieke reacties. En ik heb nog capabele skippers, laten we dat ik even helder zeggen. Het is alleen nog wel een skipper moet, denken wij, zeker deel uitmaken van een ploeg. Want er gebeurt nogal wat. Hij is juist jongen op het water, het ben grote skippen. En in het kader van de veiligheid hebben wij toch besloten om te zeggen van wij kiezen er net voor om geen onnodig risico te nemen voor bemanning van skipper en eventueel verhoren skippen. Dus daar winnen wij wel uit. Moeilijk besluit, maar hij moest wel. Ja, Gele, als je dit zou jaren, dan had Jappie Visser een behoorlijke klap gekregen. Ja, zeker. En ja, je blijft net voor niks in het ziekenhuis. Hè. Daar ben je al je zorg nodig hebt. En nou, dat had Jappie nodig. En ja, dat is zeker een beste klap geweest. Fjouwe ribbenbrutsen en een skwork in de lever. Ja, dat zijn serieuze verwondingen. En nou, dat is ook nog net of morgen hersteld, denk ik. Dus ja, dat is een serieuze skeer bij Jappie. En heel begrijpelijk dat ze dan Joert net zielen en de rest van het kampioenschap. Elke keuze die ze er als snekerpan in meidjes, als commissie of als bemanning, dat mag je altijd respecteren en dat is altijd een goede keuze. Welke ik meid. Ik al hinze Joert bol zielt, weer goed geweest. En ik al zielen ze net, is ik helemaal goed. Ja, toch is het wel wat vreemd, hè? Een SKS-kampioenschap zonder de snekerpan. Die had er toch gewoon, ja, die had er eigenlijk gewoon bij. Ja, een SKS-kampioenschap, je hebt met 14 scootjes. En hebben we daar al een wel vaker, hebben we net helemaal met 14 oude ronde kind, met Jouweren toen, of toen Langwarder een keer uitstapt is. Maar ja, dat jij gewoon met 14. En nou, zeker als het dan een persoonlijk letsel is, dan is dat wel heel dreig. Zou je nog mijn protest teruggaan omdat je net voldoet aan de originaliteitscommissie of je bent er net mee eens en staat. Maar dit is wel heel, ja, dit komt volle meer binnen in de mensen. Huzum start Joert trouwens ook net, want die averij, die ben nou al op Starum. Die hoop je in elk geval sneu weer met te kennen, hè? Ja, nou ja, daar is het 2 dagen voor om dat te repareren. En, even voor de duidelijkheid, morgen is een restdag. Ja, precies. En ik Jenna Ward er weer bij, die het is keer weer repareert. Dus ja, we zullen Joert met 12 dan, ja. Ja, maar hij om 2 dagen genoeg, het Huzum genoeg om 2 dagen om de hele boel te repareren? Jawel. Dat moet wel goed komen. Dus op Starum ben we gewoon weer, nou ja, net met 4, maar met 3. In principe wel, maar de skipper van Huzum hier is juist in het ziekenhuis geweest. Dus ik weet niet exact hoe het ermee is. Maar qua skiën, qua materiële skiën, maar is dat prima te repareren. Goed, een streep eronder. De streep onder de Dui van Juster. We laten we ons concentreren op de Dui van Joert. Want ja, de wordt Joert gewoon weer zield. Waar zei dat ook weer? De Tour wacht op niemand. Parijs is nog ver en de Tour wacht op niemand. En ik de SKS net, want het hele circus gaat gewoon nou zielen op Langwaar, op de Langwaarde Wielen. Tretjes, koetsjes hier achter u. Nee, sorry, Tolf. Ik ben zelf ook een beetje in de war. Laten we eerst eventjes de wedstrijdlieden erbij pakken. Dat is Harry Amsterdam. Eerst even Jerre, wat voor banen krijgt hij in Lloyd hier op de Langwaarde Wielen? Ik verwacht een fantastische wedstrijd, want er staat een prachtige mooie wind. En een 3-4, dikke 4 soms. En de wind die staat prachtig mooi over de wielen, zodat we een mooie upwind-downwind baan kunnen neerleggen. Ja, op een op- en delbaan in het Fries, kijk wel. Op een delbaan. Ja, op een delbaan. Mooi een gate, hè? Maar een gate, ja. Op een delbaan is altijd met een gate beneden, ja. En wat is er belangrijk aan deze baan? Waarom kies je hem hiervoor, hoop je? Nou, op een delbaan en met een gate het is voordeel dat er dus 2 benedenboeien liggen. En dat het veld compacter blijft. Want als je maar 1 benedenboei hebt, die scooters die onderhalen allemaal die boei. En dan krijg je een geweldige vertraging. En nu kunnen ze kiezen tussen de linker of de rechterboei en blijft het veld compacter. En bovendien is het plat voor de wind vanaf de bovenboei.
En dan kunnen ze ook gijpen, kunnen ze een andere koers kiezen. Hè? Net zoals het laveren. Je kan een bakboot uit of stuurboot uit. En zo kan je dat voor de win ook doen. Ja, Harry Amsterdam, hij maakt zijn debuut als wedstrijdleider. Ja, dat is voor hem ook bijzonder. Ja, dat is zeker bijzonder. En ook mooi voor de commissie Langwaar dat ze gewoon ervaring en expertise invliegen. Dat is zo heel iets vaker, dat zeggen we justerek. Ja, ik heb juist zijn en organiseren best wel een soort kritiek geweest op de wedstrijdleiding of de wedstrijdcommissies. De lokale commissies die dan hun eigen wedstrijden met hun eigen mensen organiseren. Nou, dat hebben ze hun oorluts binnen SKS of binnen de lokale commissies. Juist te zeggen, Saskia Westerhof die dan van Boeten invlein wordt volgens mij. Want volgens mij is hij geen lid van de wedstrijdcommissie te hennen. Nou, je hoort Harry Amsterdam erbij. Nou, dat is goed om er gewoon ervaring en kundige mensen bij te zetten. En om met name dat de SKS ook investeert in het niveau van die wedstrijden. En dat just echt. Want er is geen commentaar van de skippers, dus dan maakt het vanuit dat het goed is. Ja, want hoe goed is nou die Harry Amsterdam? Nou ja, ik denk misschien wel de beste zielder van Nederland. Zeker in zijn klassen werd hij in ziel had. In regenboog had hij mij door het winter volgens mij altijd. En zeker nationaal is misschien wel de beste Nederlandse zielder. Maar die staatjes ken ik al net. Zo, Mark Bouwmeester had het door het internationale op Olympische Spelen. Dat is Harry net, maar zeker nationaal in Pampus, regenboog. En ja, dat is hij echt wel uitzonderlijk goed. Een grote meneer dus. En hij is dus nou, ja, hij maakt zijn debuut als wedstrijdleider. En hij is, hoe oud? Nou, volgens mij er midden 20. Dus dat is mooi dat je daar nog hier moet staan van nieuwe dingen. Nevens die of nevens Wikipedia? Ja, nou ja, dat ik dat lees, dan weet ik het ook, hè? Ja. Maar 26 hier en dan maakt hij zijn debuut als wedstrijdleider. En nevens mij, want hij zei het is een gatebaan. Ja. Ik een primeur voor Langwaar. Nou ja, ik denk voor Xavi Sadi, die komt wel wat meer in. Van Piet Blauw op Starum had hem een leren lien voor het eerst bij de SKS introduceerd. Nou, en dan moet het even trots sudderen voor hier, of 2 lien hebben we een paar keer gehad. En nou, mooi dat er hier nooit kennen. Dus maar daar ik uitermate geschikt voor om die, zeker met deze Noordwesten wien. Ja, hartstikke mooi dat we dat aan de Sjen kennen. Ja, wat is de mooiste baan toch, eigenlijk? Nou ja, de variatie in de baan, Olympisch is ook mooi. Hè? En als je het alle dagen achter elkaar op een delbaan hast, dat hoeft dan ook net. Maar een beetje variatie met Olympische baan. En als een songles er goed in leidt, ton net 4 uur elkaar, mooi smel wedstrijdwetter. Nou, als je dan die 3 banen met elkaar variëren, is dat is wel heel mooi. En dan is de keuze van de wedstrijdleiders om daar een mooie keuze in te maken. Harry Amsterdam had in elk geval zijn van het wordt een gatebaan. En dan moeten we vanzelfs even zien naar de waarsomstandigheden. Ja, en waar kan dat dan beter verzezen als uw eigen enige echte Jan Jonkman? Nou ja, goeiemiddag Arjen. Je hoort wat uit een bewolkt Langwaar. We hebben vanmiddag nog eens een enkel buitje verwacht kennen. Maar daar ben je toch net zo in geïnteresseerd denk ik. Maar de wind is voor die wichtiger. Nou, daar komt hij. West, noordwest, een 3 tot 4, maar uitzitters in 4 tot 5. Jelwaar de midden kennen wien ik. En dan willen ze even wat krimpen naar het westen toe. Maar dat zal net een soort voorstellen. En op het eind van de middag helpt hij weer om. En dan gaat hij wat meer naar het noordwesten toe. En dan hebben we uitzitters in 5. Nou ja, zeg eerst versies. De schippers die ken je het anker wel lichtje. Ben dit nou ideale omstandigheden? Ja, dit zijn prachtige omstandigheden. Ik wil uitdagen, winst wat aannemen. Dus waar zit de uitdaging in? Nou, om die winst wat aannemen. We zijn Craig Grauw, die wisselen nog even van vak. Ik ben benieuwd als ze dan van een midwaarvak naar een lichtwaarvak gaan binnen. Of andersom. Maar in de rin van de midden zullen we wat aannemen. Nou, dat zijn altijd wel uitdagende omstandigheden natuurlijk. Hoe ga je daarmee om? Maar iedereen zet zich kleermeidje op die start. Dan worden ze gewoon perfect in de trim wezen. Dat eerste rak was het beste wezen. Ja, neemt die wien dan altijd dan, maar ze kist dan een beetje bijtrimmen. Maar ja, ik kist geen refstekken, ik kist er een oren vak op zetten, maar dat verliest wel een soort, zeker bij een op- en delbaan. Dus dat zullen we het net zien, verwacht ik. En dan is het gewoon overleven en dan komt het uit de bemanningen om dat goed uit te ronden. Maar ja, er zijn gewoon prachtige omstandigheden. Mooi windkracht 3, 4 trorrend, dus een mooie baan. En skippen die doen elkaar weg binnen, zeker die eerste zo'n 8. Zeker. Nog eventjes, want hier is het niet gekeken hoe Grauw. En Grauw zullen hem absoluut reverseren willen naar die start van Juster. Want dan kwam de adviseur Tammo Oosterhof nog in. En die baalde nog zichtbaar van Juster. Nou ja, die winnen net tevreden met die start natuurlijk. Hè. Dat weer een waardeloze start zat ze die hier. En dan start je trein helemaal minuut later. Nou ja, op het einde van de wedstrijd lezen ze net trein heel minuut achter de jouwer. Dus ja, die balen, daar wordt wel in die zin een gemiste kans. Je hem goed in de trim, denk ik. En, Toch eindigen ze nog wel weer knap als 5e. Maar dat komt echt. Dan zouden ze Juster een beetje van. Er is een tweedeling, hè, de eerste 8 en dan nog de rest. Ja, die oren ben gewoon wat minder. Dat je helemaal achter ons ziet, zoals jou of zoals Juster hier.
klinkt trouwens het 10 minuten schot. Dan kiezen vrij uit zielen en dan kiezen die eerste scootjes die kiezen vrij makkelijk inhellen. Ja, zo liggen het juist er wel, ja. Hè. Mijn P-routes winnen ze daar wel voorbij. En dan is het wel om het zondaagste plak dan vrij snel ongesluiten kist als een van de top 8. Nou ja, Snits en Jennewaard missen daar. Dus ja, dan ben je al vrij snel bij de top 6. Nou, en dan pakken ze Ljout, die hebben ze nog inhellen. En ja, dat ben wel de concurrentenwedstrijd Sint-Zielen dan. Zeker degene die daarvoor zitten. Ja, maar goed, de concurrenten, we zien ze al dagenlang. Let op Grauw, let op Ljouwert, let op Heerenveen. Maar we hebben het eigenlijk amper oer Jennewaard en racen de Rinus. Rinus de Jong met het Grauwse scootje doerel thuis. Ja, de Jouster, ja. Die vindt het in die zin, die wil even wat de underdog wezen, begreep ik juster. Nou, hij werd 2 keer een vliegende start gewoon op Grauw en op Terhenne. Hij had hem 2 keer woen. Juster ging met name hoe de aanvaring die er geweest is en de gevolgen daarvan. Dus in die zin, Jouwer is mooi wat onder de radar bleun. Dat is ik prima vinden. Maar als je zocht naar het klassement is het wel gewoon in je Jennewaard 2 Jouweren. Ja, die staan er heel goed voor. Wel kanttekening Jennewaard het wel dat gemiddelde. Zoals Joert wat een minder resultaat hebben, wordt het resultaat van Juster. Dat ze nu 2,3 punten kregen en gaat dat ook weer omheeg. Van de andere kant, dat ze Joert een goed resultaat hebben, dan gaat het gemiddelde naar beneden. Dus ja, dat is wel een extra rekenkundige variant die erbij zit. Maar ze zullen nou van ze wil Joert gewoon een goede wedstrijd zullen weer klap voor klap. Eerste start, eerste cruiseraak. Net te volle naar het klassement, Jen. Nee. Dat is de les die ik Juster van Dijk leerd heb. Ja, en uiteindelijk wordt het wel opteld. Maar doe maar dan over zwaar dat er in die goede start komt. Nou ja, op Grauw hebben ze net een goede start. Alhoewel, die valse start die ervoor wie wel goed. En Juster hier ze echt wel 2 goede starts. Maar ja, de laatste, die teruggang, ja, die wie wat minder. Dus het is net zo dat ze 2 keer vliegende start, 2 keer slechte start. Het wie wel totaal hebben we 6 starten in de hand, denk ik. Waarvan zij dan 12 wat minder hier. Maar zij zullen er wel op gebrand zijn om goed te starten. En Ljouwert en Heerenveen, die kunnen haar niks meer permitteren, hè? Nee, die dikke punten van de oude wetters. En dat, zo daar is het wat minder goed, meidje. Ik zeker met alle respect voor de onderste 6. Ja, die op een oude wetters helft die wat lastiger in. En daar Heerenveen en Ljout wel wat extra punten. Want ik denk als Joert echt een minder dij haast. En Grauw hier misschien juist wat een mindere dij. En dan hebben ze misschien de geluk dat Snits en Jennewater dan uitvallen. Ja, dan willen ze dan 5e. En anders vindt het misschien wel zondaagste. En dan tellen de punten wel terug. Zeker, maar het zit in elk geval, en dat is gewoon leuk, dat is mooi voor het kampioenschap. Het zit alle jaar nog heel dicht bij elkaar. Ja, dat is prachtig. Prachtig kampioenschap. Er zijn nog zeker 5, 6 kandidaten. Misschien wel zo'n kandidaten voor het podium, maar wel 5, 6 kandidaten echt voor het kampioenschap. En zeker als het al wat vooruit jost. Jan Jonkman, ik weet net dat het met zekerheid is, maar de voorspellingen voor de komende dagen kunnen wel eens wat uitdagend worden. Maar best wel wat winnen op dinsdag en zaterdag. Dus ja, je moet er hier wel bij wezen. Zeker. Nou, litte skippers dat echt in de eren knoopje. Jongens, Geerle, dankjewel. Dankjewel. Wij maken je op aanstaan voor het wedstrijdverslag. Dat komt Joert ook weer van Geertje de Vries en van Eelke Dijkstra. Maar we beginnen er eerst even uit voor de reclame. Maar dan komen we zo gauw als mogelijk bij jou weer om verslag te doen van de 5e wedstrijd van het SKS kampioenschap 2024. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Op safari, in het eigen Friesland. Hoi, een van de 5 grootste invasieve exoten in Friesland. De Japanse duizendknoop. Ik meld hem direct. Help je de Friese natuur door invasieve planten te spotten met de SIF-app. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts, van wonenaanwater.nl. De keeper van uw huis had u al voen. Nou, dan nog. Wonenaanwater.nl.
Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wen Boulevard Ietsma. Met kortings tot 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort korting, daar krijg je energie van. Sale bij Wen Boulevard Ietsma in de Peen. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice doen. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij bij de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al... Oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom waarom hier vanuit Langwaar. Hoe minder dan 4 minuten, dan zet je hier uiteen de 5e wedstrijd van het SKS-kampioenschap. Dus kijk je gauw terug naar uw commentatoren Geertje de Vries en Eelke Dijkstra. Ja, en Geertje, ja, bist jou eigenlijk wat bekwaam na de dag van juster? Eerlijk zijn, nog net helemaal. Nee, dat hakt er wel in, maar ik zei ze, het is het wie een hele bijzondere dag. Het wie eigenlijk een hele nare dag. Maar zeker als je weet wat er dan nou aan de hand is. Maar een zwierverwonnen Jappie Visser. En ik nog Adserien de Leeuw van Jervin die in het ziekenhuis ligt met een brutsen jukbeen. Ja, en een hechting bij de eer. Dat binnen echt serieuze zaken. En dan is het lastig, vind ik, om de focus weer op de wedstrijd te krijgen. Maar dat doen we wel. We zien het op de Langwaarde wielen bij Langwaar. Altijd een hele mooie wedstrijd. En we zeggen ik al op uw beelden dat er een heel soort publiek is. Een heel soort mensen op boordjes. Maar ik een heel soort mensen aan de kant. Want je kent het je prachtig zien. En je zeggen ik al even dat we de camera Joert onboord hebben bij het Ljouwte-scootje. We zeggen Willem Zwaga die het aan het helmhout zit. Daarnaast zit zijn adviseur Pieter-Jan Posma. En deze 2 man hier varon in het beeld. Dat binnen de man bij de scoort. Rechts is Frank en links is Mart. We maken eens op voor de start. Ilke die het my timed. Het is nog 2 minuten en 20 seconden. En ja, we zien de krekkers juster een gate. We zien dat het juster dus heel door fout ging bij de start. Daar zullen de man van leerd hebben en daar zullen ze van schrokken wezen. Dat kennen het ons. Dus wij gaan er maar vanuit dat het Joert volle beter gaat. En dat er volle beter starten wordt. Ze positioneren haar. Wij op waar gaan we letten? Nou, zelfs op de Jouwer. Juster is zijn dagoverwinning een beetje ondersnijd in het geheel. Maar die had natuurlijk weer een beste race, vind je, Juster. En we zien hem hier al vrij betiet op de lijn aankomen. Maar het Lemse scootje onder hem. Vind je wat heger op. En ja, we hebben dus Juster, ik jongen, dat het wichtig is dat je romte haar onder je. Om het nog te manoeuvreren, nog te accelereren. De startlinie hier. Onder in dit groene skipje, met al die rubberbootjes eromheen, waaronder onze collega's met de camera's zitten. Die is over deze lijn van hier de rode tonnen. En de orenrede tonnen hebben we even net in beeld. Dat zou ik op het shirt wat we al zeiden dat de Jouwer al heel betiet is. Hij is nou in beeld. Ja, nee, dat is een tonne van de Vaargeul. Bovenin. Nou zeggen we hem beter. Hier heel dat Bob in bij waar ik al die 3 fjouwerbootjes lezen. En die lijn van al die groene kotter. Maar ze zitten er nog een eind onder, hè? Het is nog 50 seconden. Hier, de spanning bij de start. Grutte, je zult wel denken, hebben ze zo slecht zien bij Ljouwert on boord. Ze hebben om de starthorloges eromheen. En ja, dan kun je net maar Lietse Sieverke zeggen. Dat zijn enorme klokken, die hebben ze dan om een pols. Die zeggen we bij Willem Zwaga. Grauw zit er weer wat moeilijk. Die mat al vallen. Had hij nog romte. Ja, hij had de mazzel of het geluk dat hij net omheen gedrukt wordt. Maar dat wordt er nou wel terugdrachten. En onder in de Zuidwesthoek, die gaat al aan.
Maar het is nog een eindje en we zitten op 11 seconden, 10 seconden van de lijn op. Ze binnen er al wat deun op, Jer. Grauw wordt omheen gedwongen. Is Grauw te betiet. De Zuidwesthoek hier kant te betiet. En daar is het schot. En ik denk in individuele, maar we zullen het weten. We jaren nog niet. En er zit hier al een op het tonnen. Dit is een Zuidwesthoek. Oh, dit is wat zijn, denk ik. Het crèmekleurige kopje. Nee, Zuidwesthoek. Er is een valse start. Nummer 13. Nummer 13 is vals. En dat is de Zuidwesthoek. Ja, we zien hem aankomen. En ze binnen vals en ze zitten ik op het tonnen. Dus ja. Nou geef ik Gausje en waar we ook goed start binnen. En dat is toch weer het jouwste scootje hier. Wat heel mooi uit de lijn komt. In de midden. Je boppen in. Kiest in je alweer voor een orenroute. Dat is wat zijn. Die nou al als je wordt voortgeeft. Dan ga je een mindere start. En dan beziek je er nog het beste van te maken. Ljouw het kiest te starten hier boven bij het startschip. Lloyd wel vrij voor. Gaat van geen injesmarge wien. Maar waar zit de gunstige slag? Heerenveen en Ljouwert die zitten duim bij elkaar. Heerenveen lijkt het ook een goede start te hebben. Wat zijn dus in die stuurboordslag hier daarachterom. Dus zeggen we lang waar die ik voor de stuurboordslag kiest. En Zuidwesthoeken die draait, want die moet nog een keer opnieuw starten. Akkerem, die hebben we net in beeld, maar die is helemaal onderin starten. Die schuiven nou terug al die onder de Turendal. Die leidt wel wat leger, maar leidt wel volle verder voor. En nou is het correct van wat doet die wien. Hier hebben we Akkerem. Die mat nou door de wien bij de Waldel. Je hebt wel wat betiet. Maar hij shut dat Lemmer draait en denkt van ik wil geen meters te volle maatje naar de bopperste tonnen. Lemmer draait. Die jouwer zet nog terug. Die hoed net door de wien. Maar je het wel door de wien. Hier. Die Lemmer dwingen kan. Dat is moeilijk te zien. Grauw gaat dan ik door de wien. Dan ben je toch onroepen, thinking die jouwer van Lemmer voor Romte voor de wal. Dan ben je verplicht te draaien. Ik al ben je het er net helemaal mee eens. Dat je denkt van Lemmer hier is dan wel wat verder kennen. En dat koer nevens mij ik. Maar je bent het verplicht. Willem Zwaga. Concentreert. Het is juist toch dat Akkerem wel heel mooi boppen in het veld leidt. Hè? Die... Ja. Komt er mooi Jennewoord. De is hier net mooi starten. Leidt wel heeg, maar echt net een hele geweldige start. En dan, ja, mooi we toch zeggen een van de titelkandidaten. Nou, de koprenner in het klassement. Ze hebben een oranje wimpel hè, bij de opstekker. Als koprenner krijg je die. Dat voor het publiek ik duidelijk is water op kop luidt in dat klassement. Nou, Jennewoord heeft op dit stuit die oranje wimpel. We zien, zoals al zijn, is een op- en delbaan. Baan D voor de interesseerden. Budget dat we nou straks de bopperste tonnen krijgen. Die leidt helemaal aan de kant van Langwarongen. Daar moet ze stuurboord omheen. Dus mooi de klok mooi draaien. En dan is het een heel iets eindje naar de spreader. Dat zien we dan tonnen 2 is dat. Dat is, die leidt er maar een heel iets eindje van in. Dat is een voortbringer, heet het eens. En dan geven we verder wien naar boei treien en treien. Ja, zeg je van nou treien en treien. Ja, die maaien. Daar moet je terug het hek heen. Daarom heet die baan het gate. En dan maai de correct als juster, maai de scootjes kiezen. Ging ik bakboord uit of stuurboord uit. Links of rechtsom. En dan hopen we dat we een hele mooie wedstrijd krijgen. En ontnota, ja, laten we het even nemen. Hij verrent probleemloos. Ontnota gaat het geweldig. Dadelijk een goede start. In één keer goed voort. En hier weer eventjes bij jou aan boord. En dat is juist hoe het dat er werken had.
En hoeveel kracht dat kost. En dan is het nieuwsgierig om te zien hoe wat zijn daar nou op bakboord tussen al die skippen terugkomt. Die hier een minder start. Wij zeiden het al. Die moest gelijk stuurboord voort. Maar dat liep het fantastisch uit te pakken. Die gaat in elk geval al voor Jere Veendel. Komt nou op Akkermoon. Akkerm had nevens mij Del horen. Die doet dat nou al wat. Ken Akkerm voor wat zijn Del. Nou, in ieder geval had Akkerm geen voorrang. Nee, die ik wat zijn gaat voor het Akkerm scootje Del. Dan ligt dat heel gunstig uit te pakken voor wat zijn. Ja, en alles of niks start nemen ze dat. Niks meer te verliezen. Dan maar de andere kant uit. En ja, dan zien we toch dat de wien hier op de langwaarde wielen aan de ene kant van de maar hele oors is en steen ken als aan de andere kant. Ljouwert Hildal de boppen in. Komt nou op bakboord. Ja, Veen draait. Gaat door de wien. En Akkerm zal dan Asen. Ja, die maakt mooi. Die maakt mooi. En dan dus. komt Ljouwertje toch heel goed uit, hè? En de Jouwers zitten erbij. Dan nemen we even de fjouwer kopper in de zwessen. 5. Er zit wat zijn bij. Er zit Akkerm bij. Er zit Jereveen bij. Er zit Ljouwer bij. En daar een van die oren. Maar ja, daar komen ze ik nog al hier bij Boonswaag. Daar bij de Moenenwaai. Ja. Daar komt ik nog een ploegje bij. Ja. Het is een prachtig, mooi langgerekt. De wind zit precies gunstig hoe de lang waar de wiel. Het is wat een langgerekt mar. Hè. Dus ja, als die wind er heeks op has, dan krijgt het een heel kwart cruiserakje. Nou, dat willen we net. We willen een lang, mooi cruiserak. Nou, dat luidt er fantastisch in. En nou zien we, weertje, daar krijgt de bob in. Daar luidt de bopperste tonne. Die verdwijnt correct even achter de mestvrienden van die scootjes. Het is altijd, ja, waar komt er als eerste bij die bopperste tonnen? Hier, Jenne, wat liep het dan toch? Ik wil weer heel gunstig te zitten. Langwaar zit in die slag, Akkerm zit daar, Jereveen zit daar, Ljouwert zit daar. En ik door te zeggen dat Ljouwert het meest gunstige leidt. Die leidt binnenst. Die leidt ik binnenst. En die komt hier nou bij de bopperste ton. Er komt geen Ian van stuurboord aan. Dus Ljouwert noteren we als eerste om de bopperste ton. En 2 nou ik Jereveen Troddewien. En dan is daar Akkerm die erop aankomt. Maar de Jouwer had daar nog correct het gatje ertussen. Die kan hem er nog correct tussen kunnen pikken. En dan hebben we dus Ljouwert, Jereveen, de Jouwer, Akkerm. Op 1, 2, 3, Fjouwer. En daar is Grauw. Ja, een betere start als Juster. Maar ik net weer in de top Fjouwer. Grauw sluit dan om bij Akkerm. Gaat als 5e om het tonnen. Jennewoord. Ja, mindere start. Maar komt nou wel maar een heel soort gang hoe stuurboord. Dan ter haast hoe Grauw heen. Kan Grauw nog op tijd op gang komen. En het mooie is als het nou wat minder starten best. Het dreeuwt nou straks alle weer bijna naar elkaar op het Vaderwiense rak. We zeggen dat. Wat zijn komt daarachter. Achter Jennewoord weer dat wat zijn. En nou Lemmer en Langwaar en Drachten. Wegwezen jij, Robben. Ja, het is Langwaar die ontnota vind ik net een hele denderende indruk maakt in hun tactische beslissingen. Want nou kwamen ze weer op stuurboord aan en ze doen het goed, ze draaien voort. Maar dat waar ik wel even heel duidelijk maken door de collega's koetsjeskippers. De bijwezen. En Lloyd weer helemaal voor deer. En wat nou weer op gang komen. En hier, het Vaderwiense rek. We er gelijk al wat loefdueltjes inzetten. Zeggen we bijvoorbeeld dat Akkerm
tussen een aantal scootjes inrekken. Dat lijkt het grauw. Die rent er gewoon doorheen. En dan kun je in zo'n Vaderwiense rek toch nog een aantal plakken verspillen. Of pakken. Of pakken, ja. Ja. Maar wat nou een heel wichtig punt is, haast al besjoen welke kant van de baan als straks wezen wordt. Kerst zelf best in de positie om te kiezen om die scootje daar al heen te manoeuvreren om bijvoorbeeld het bakboord, stuurboordtonnen straks onderin te pakken. Als er middenin lijst, dan wordt dwong naar een bepaalde tonnen en door wordt zelf bepalen wist heen gist. En dat maakt het straks heel erg uit hoe het in het cruiserak uitkomst. En dat wordt eens al het hele rek, het Vaderwiense rek, bis ze daar al mee waanden. Als het goed is. Ja, het in het Vaderwiense rek. Kiest voor de bakboordse kant, voor de linker tonnen. Die hebben ik even. En Jereveen en Jouweren liek je van de rechtertonnen te kiezen, voor de stuurboordtonnen. Ja, ik denk dat, we weten het dan net helemaal, maar Ljouwert die is even wat ontloeven west om de concurrentie van hem aan te houden. En liep het er toch wat meters verlente hier. Ja. En dat echt Jereveen nou wel een mooie positie had. En ik de Jouwer. En ik Grauw. Zit er al bij, hè? Zit erbij. En er ligt het wel een buiten, hing je, Nick. Ja, op dit beeld zien we dat. En dan, ja, dan is het maar even de vraag wat toch de wien is aan bui. Het wie ik verzijn, dan ken ik nog wat buikjes komen. Joet. Maar er staat een mooie wien. We zijn goed los. Iedereen is om de bovenste tonnen. En dan krijgt gelijk al dat het veld wat uit elkaar loopt. En ben er meer gotjes en kan er beter manoeuvreerd worden. Ja, voor de wien dan is er altijd tijd om even wat te drinken. Dat zullen we hier. Ik wil hem zwagen maar een flesje water in gaan. Prachtig, maar die wolken hè, op de achtergrond. Ja, mooi beeld. Die was toch wel een doorposter had, toch? Ja, nee. Deze is mooi, hè? Ja. Dit is ook een mooi beeld. Schitterend. Schitterende beelden. Van uit alle hoeken. Vanuit de loft van de drones. Vanuit het bakje uit de loftwaai. Van de kraanwaai. Op het wetter. En ik nog van onze camera's op boord plaatst bij de skippers. Prachtig in beeld bracht. Hier de Jereveen en de Jouwer die dus prima uit die start kwamen. En het is altijd aardig om nog weer even rond te zien naar die start. Hoe gong dat nou correct? Waar zitten ze correct? Nood, we weten dat Ljouwert, Jereveen en de Jouwer als eerste om die tonnen gongen. Nou, hier is die start. Ljouwert die leidt hier bij het startskip. Onder hem nog wat zijn. En hier is de Zuidwesthoeker die dus in de tonnen aanziet en weer opnieuw starten moest. De Boppe Jennewoord. Nou. De tredje van de Zuidwesthoeker. Die er intussen alweer bij is hier, maar moest dus opnieuw starten. Nou, dan hier dat veld. Hier zullen we de Jouwer. Hier just al dat ze heel goed voortbinnen. En dan Jereveen en Ljouwer zullen we daarin. En nou vind ik het wel nieuwsgierig, want nou zei ik al, ja, Ljouwert had een heel lang lucht. Maar die had wel een hele mooie kwatte line naar die tonnen zocht. En of wat er, ik krijg wat meer wien houden. We zullen ik een keer op bakboord en stuurboord. Iemand die had een kiek op bakboord en over stuurboord. Maar Ljouwert komt dat uiteindelijk daar weer prachtig mooi waai. En daar wordt helemaal voor het veel del nou. En kan ik gewoon kiezen welke tonnen hij neemt. En hij neemt de stuurboordstonnen. Ja, ik dacht hij pakt de bakboordstonnen. Want aan die kant van het veld zitten. Ja. Maar stoot je nou maar gong naar die stuurboordstonnen daar. Hij hoeft nou net te grijpen. Dus dat is een voordeel. En dan had ik gewoon hele wien Kenny op die tonnen aan. Hij kan hem goed onder heli. En ja, hij denkt dat de wien aan die kant van de maar het gunstigst is.
Dat denkt ik de jouwer. De vlak achter. En het Veen, Heerenveen, wordt dwongen een bepaalde boei te nemen. Maar de jouwer, dan kunnen we mooi even zien hoe snel ze op gang binnen en hoe heeg ze erin komen. Het Heerenveen weer slachtoffer van dat hij net kiezen kon. En dat je grauw gaat er al bij tussen bij Heerenveen. En waar ging dan om die orentonnen? Want die weer eindstagelijk met grauw. Dat is Jennewoord. Dat is Jennewoord. Daar zit iedereen ik alweer bij. En Heerenveen die zakken dus van het tweede plakje naar 5-6. En waar hebben we hier nog meer achterin? Het zal wat zijn wezen. Die schrikt nog voor een aantal skippen Delgong. Gaat heel min om die tonnen heen. Wiels daar volgens mij nog wel een genoeg ruimte wie om hem goed te ronden. Want daar zal ik Griver in het gaat ook eens even hoeveel jaar in de Zuidwesthoek te betiet starten. Is er ik weer mooi bij her. En Sjuggens even nou daaronder in die tonnen wat voor god wordt zijn vallen lid. Daar doekt ik weer in die gewoon volle heger. Dat is drachten. Ja, dan is het toch bij wat zijn nog net helemaal van mijn koor. En ik lang waar, ja, dit is geen tonnenronding. Dit is gewoon geen tonnenronding. Nou, Helly het wel wat op, maar je kent hem verder onder Helly. En dan kom je heger in het kruisrak uit. Nieuwsgierig. Vooral ik de hichte van die scootjes hier links in beeld. Dan zien we die alles op een rij. Dan zien we toch grauw weer heger in dan de rest. Dat had natuurlijk te krijgen met het ronden van die tonnen. De hele mannen. Stiert ik nog net zo best in het klassement. En is nou ik... Ja, zit net achterin, maar... Nee, je skipper van Langwar, Andries Brouwer. Hier op Thuiswetter. Natuurlijk, hij moet er nog wat in komen. Het zal hem net al hier onrekken worden. Maar ja, toch denk ik dat je altijd nog wel even wat vielen die druk. Dat je hier, dan word je toch even wat channelitten voor je eigen dorp. Ja, dat is logisch. Op eigen wetter wil je wil altijd goed presteren. Maar eigen wetter is nog correct even dat liet een beetje meer. En ja, Andries Brouwer zit zelfs in zijn eerste jaar. Het is een leerjaar. En dat zei de Selwik steeds. Maar uiteindelijk doet het net heel verkeerd. Ja? Want hij leidt in het klassement op een 8e plakje. Nou, dat is... Voor een debutant is dat kreers. Maar ik heb hem voor de week gewoon pikken. Nou, het ziet bij de start best wel aardig in van voorin. En dan maakt ze toch weer wat plakjes voortje aan. Ja, we zitten nu dus weer in het kruisrek op naar de bopperste tonnen. Maar we hier krijgen die keuze van wat kies je nou? Kies je die rechter of die linker tonnen bij die gate? En dan zeggen we dat twee scootjes eindstagelijk gongen. Die ene om de rechtergate en de oren om de linker. Dat is hier grauw die gaat hier links en Jennewoord die gaat rechts om de tonnen. En dan weten we bij de bopperste tonnen hoe dat uitpakt. Precies, dan kun je pas letters zien van wat wie nou uiteindelijk de goede kar. Ljouwert, er zijn een aantal, daar is een karmaker. Er zijn bijvoorbeeld Jennewoord, Akkerum en de Lemmer. Ja, die karmaker om de linkerboei te pakken. Ljouwert, Veen, Grauw, die zijn helemaal naar de Boetenveld, naar de Boornsweertagong. Maar bij gelijk de Jouwer is dwars door de middengong. Die is heel wijd die slag. Had hij een slag midden over de markt keersen. Nou, dan zullen we zien. En dan is het inderdaad de Jouwer die daar ook heel mooi bij komt. Maar waar hier heel mooi ziet, maar die oranje wimpel vooruit, is Jennewoord. Die ligt ik gewoon wat heger te kennen dan de Jouwer. Maar deze twee scootjes lezen er heel mooi bij. En dan is het keerig om te zien hoe dat straks mooi gelijk Ljouwert uitpakt.
Ja, als dit zo is, dan denk je van de jouwer het Ljouwert pakt. De jouwer is Ljouwert voorbij gaan. Maar... En Jenne wat misschien ik wel, maar het is altijd houvassie van hoe komt het uit Aansen. Ze praten altijd wel over een loekende wal. Dan toch het verschil in warmte van het water en laan. Krijg je wat een bepaalde stroming en stiet de wien op de wal wat heekser op het water. Dus dat soort schutten dat die scootjes je rug in beeld ietsje heger kennen dan horen. Maar er is ook altijd weer een knikpunt. Waar zal je weer gelijk binnen? Want je krijgt Ljouwert bijvoorbeeld weer een hele mooie vlaag. Er komt wel wat meer wien. Het zult door die bui. Tenminste, ik denk maar dat het een bui is, want het zijn donkere loften. En dit zijn de krachtpatsers, hè? Ja, ongescoord. Het zwierenwerk. Als mensen denken van, goh, we zetten dat lekker vast en dan zien we dat kruisrak. Maar het is een lietsbietje aan, weer een beetje on. Bij iedere wienvlaag, iedere druk. Maar dat tuig weer een beetje oorzetten worden. Ze krijgt nog eerste. Maar hoe komt het nou bij die bovenste tonnen? Mooi Ljouwert. Als dit beeldje dan denk je toch van nee, Ljouwert die heeft een paar plakjes verlen. Ljouwert die krijgt er de hele oren wien dan de Jouwer. Ljouwert zult wel alleen maar plat lezen en weer rein gaan. En daar krijg je ik net een soort snelheid van. Ja, je kent er niet ontwaan, maar dan zie je hoe verschillend de wienomstandigheden binnen op verschillende plakken van de markt. En ik grauw komt er prachtig waaier de bob in. Maar het is altijd, ja, hier onder het dorp komen, dan boegt die wien altijd in één keer aan. Ben ik wel nieuwsgierig wat Ljouwert die naaie zwetten erop heeft. Hebben we juist er eigenlijk net eerst mee vregen. Omdat er zo'n soort oorzaken wien die het spelen. Maar moeten we straks toch eens even naar vregen. Nou, zeggen we er niet correct al. De Jouwer, hier rechts in beeld, die tro de wien is. Op het bakboord. En Ljouwert kiest ervoor om mooi te klappen. Die koer er net voor del. Dan is de Jouwer is Ljouwert voorbij. En hoe komt het er met grauw? Die komt er mooi Jereveen en ik mooi de Zuidwesthoeken. Ja, de Zuidwesthoeken. Ja, de Zuidwesthoeken. Mooi die vals gestart. En juist er ik al, hè? En grauw met Jere zullen we daar al aanhouden. Die kiest ervoor om achter Ljouwert del te gaan. Achterdel. Maar even over die Zuidwesthoeken. Juist er ik een valse start. Mooi grauw moesten ze opnieuw starten. Ik doe kwamen ze er weer bij. Net zoals grauw naar de voorhand dan. Maar toch ze kwamen er weer bij. En nu zullen we precies hetzelfde. Dus dan zei het al van ja, start nou beter. Dan zit ze gewoon mooi voorin. Ja, en dat was half jeetje, hè? Ja. Goed starten. Ja. Maar de Zuidwesthoeken, ja, die had ik wien nodig. En wat het mooie van dit waar is, er stiert een mooie wien, er stiert aardige wien. Maar net een soort wegen. Dus ze gliezen als een prachtig mooi trotwetter. En daar hebben ze... De koprenner. De koprenner op nee. Oh, ver, ja. Ja, weer op het eerste plakje de Jouwer. En heel mooi vind ik bij Jenne Wout, de leider in het kampioenschap. Petje af voor Sieber van de Wiska en zijn bemanning. Komt je gewoon brutaal bij. Net een hele minnenstart, maar ik net lang net de allerbeste. Pak nou het tweede plak. Ljouwert komt er helemaal in de problemen. Die verspielt je een heel soort plakken. Want die maakt nou wieken voor Akrum. En Akrum zet hem terug. Nou ja, even een beetje, maar net echt. Zat wel kennen, maar ja, Akrum denkt ik, ja, ik ken Ljouwert wel, maar er komen achter mij ik nog een heel soort scootjes aan. Maar hier had Ljouwert een beetje mazzel dat Akrum trodde wien gaat. En daarachter Jereveen. En dan maar daarachter grauw nog zitten. Ja, achter Jereveen zit grauw. Dan hebben we de eerste size. 1 de Jouwer. 2 Jenne Wout. 3 Akrum. 4 Ljouwert. 5 Jereveen. 6 grauw. Dan ziet het er toch heel oors uit als ze krijgt bij die allereerste bovenste tonnen.
Want de Jouwer die is opscoot van 3 naar 1. Jennewoud die is opscoot van 6 naar 2. Akrum van 4 naar 3. Ljouwert is zakken van 1 naar 4. Heerenveen van 2 naar 5. En Grauw die is van 5 naar 6. En dit, ja, het is nou alweer een mooie wedstrijd, maar hier met deze baan van de wedstrijdleider Harry Amsterdam, die hier joert voor het eerst wedstrijdleider is op Langwaar, kunnen we nog een heel soort wisselingen verwachten. Helemaal maar achter wat zijn deel. En het gaat ontnoot al je keurig. Langwaar gaat weer wieken voor wat zijn. Een opzitter. Komt de hele tijd uw stuurboord op die tunnel. Dan hoop je op een gatje, maar je hebt het net in eigen hand. Dan zeggen we even dat de geek van wat zijn, het nou wie net wat zijn, dat is nou de hele mannen. De tonnenrekken. Dat mooi, dat mooi. Maar het skip net. Ja, dan is elke niet in de nou ik omhinnen. Dus dan kennen we ik achter Grauw, wie een Grauw op het 6e plakje. Dan Sonde, de Lemmer, 8 Drachten, 9 Zuidwesthoeken, 10 de hele mannen, 11 Wadsijn en 12 Langwaar. Hier bij Ljouwert om boord. En voor de wien, dan is het weer een stuk rustiger. Ze kiezen er weer voor de Ljouwerts om weer diezelfde hoeken te pakken. Ze doen hetzelfde als ze krijgen. Zeggen we dat Ljouwerts de geek oer stuurboord hebben en Jouwer en het veen oer bakboord. Ja, dat heet dan A-cruisen voor de wien. We hebben een cruiserak in de wien, maar dit is het voor de wien. En wat er dan gebeurt, helemaal plat voor de lapen, doet die fok neert. Maar, want je denkt wel dat hij wat doet, maar dat is net zo. Je moet de wien een beetje scheef van achteren in haar. Dan is zowel het grutzeil als de fok, en het schuiven je goed. We zien dan ik nog mooi de loert helemaal uitdrukken. Die wordt volle benut. En wat ze dan doen, is gewoon kruisend, zeg maar. Eerst wat naar links naar de baan, dat die fok vol is. Dan giep je fok naar de orenkant. En dan weer naar de onderste ton. En dan maak je meer meters. Maar dat wordt romschoots compenseert door de snelheid. Oké. Ja, voor de mensen die het nog maar correct inschakelen en denken van... Hé, Geertje die neemt maar 12 scootjes op. Ja, we zullen je het maar mooi. 12 scootjes. Huzem is er net bij, toch de averij die ze juist erop roen hebben. Een lek scootje, dat moest dat soort gerepareerd worden. Dat kregen ze het net van elkaar. Ze zijn dadelijk naar Starum te gaan. Daar zijn ze heel hard ontwerpen om het scootje erbij te krijgen. Zodat ze morgen wel mooi dwang kennen. En Snits die het hem veromlutsen uit de competitie. Terug die ervaring juster is skipper Jappie Visser in het ziekenhuis bedaren. Is vrij slim verwonnen. Maar ik een paar dagen in het ziekenhuis bleven. En de commissie van de Snekenpan die het besletten om net meer te zien. Ik net maar een vervangende skipper. Want die ben net inspelen op het team. En wij willen geen rarigheden veroorzaken. Net voor uw eigen bemanning. Maar zeker ik net voor de orenscootjes. Dus Snits docht dit hier net meer mooi. En zo komt het dat we joet maar mooi 12 scootjes op die langwaarder wielen ontzielen binnen. 12 scootjes dus die het nog wel mooi doen. Ik wil binnen een aantal die het juist terug die ervaringen echt wat skeer oproen hebben. Maar net zo vol dat ze net starten kunnen. Jennevoort, Bugeliks die hier skeer aan de opstekker. Maar dat is repareerd. We hebben het scootje van Heerenveen even besjoen. Daar zit ik een dikke doek in. Dat docht misschien iets mooi de aerodynamica. Maar ze kennen er wel mooi zielen. Dit is het scootje van Ljouwert. Die blauw drieëster helemaal uit. Die hier geen lijst van al die ervaringen. En Ljouwert zielde. Ze krijgt nog op het 4e plak. Maar dat is heel die doorwachting van. Ja, hoe komt het nou weer uit? Zit in de gate. En dan komt het alweer weer heel dicht bij elkaar.
Dat is het mooie. Tekent ik een lietsbitsie terug de cameravoering, maar no just het beter, maar het schoot altijd in elkaar. Hè, in maar hier we een onderwiense ton houden, dan hier er al een heel soort scootjes. Gewoon, dan kerst er een heel lang uitzielen. Dan sjust een paar scootjes net weer. En nou sjust toch dat die kop. Ja, daar zit een verschiltje tussen, maar ze zijn net voort. Ze zijn nog net voort, ze zijn net los. En dat bleef tot het eind van de wedstrijd. Dat ken ik nou door ik haast te zeggen. We zeggen juist toch wel dat de jouwer echt wel een godsline hier bij de nummer 2. Dat is op dit stuit nog net het geval. Nou, dat hier ik wat een oorzaak en dat zei Harry Amsterdam van de Morgen. Een gatebaan is dat ze al die wien wat draait, maar het 4 ton in één keer verlezen. Want is dat net zo, dan had iedereen een voordeel. Ja, en dan is het wel heel erg verschil tussen. Ja, dan is de baan net meer goed. Nee, maar nou zeggen we heel mooi dat we een prachtig beeld bracht dat de jouwer om de ene tonnen ging en Jenne Wout om de andere tonnen. En hij is tegelijk, hè? Ja. Hij is tegelijk. Dus dat kan weer een heel mooi cruiserek worden. Jout is achter Jenne Wout aangaan en Akram is achter de jouwer aangaan. Daar is het grauwste scootje dat ik al in het cruiserek zit. Maar die had hier net echt een onval dwang ken op die kopgroep. Ja, had wel bezocht, maar ja, hij bleef er. Ik wat hingen en dan zeggen we juist de wedstrijd dat ze van Ente Petit starten en opnieuw starten en dan één keer naar nummer 5. Maar dan lezen ze nou op nummer 5 en dan komen ze er net echt verder. Hè? Dus, of nota net in ieder geval. Nee. Want net de hut oordelen. We besjuggen het ik per rak, hè? Ja, zeker. Dat mag ik. Het is een kwart slagje daar nooit de wal. Maar wat we juist dus zeggen dat ze op een bepaald stuit alle kiezen voor een bepaalde boei, is dat nou heel mooi wisselend. De ene kiest voor de rechter en de andere die kiest voor de linker. En dat betekent dat die baan er heel goed in leidt. Zo een beetje krimpen de wien. Dat kerst het spreekwoord. Ja, ik ken dat spreekwoord. Ik mag dat graag vertellen. Hè. Krimpende winden en uitgaande vrouwen, die zijn niet te vertrouwen. Tjur, dat ken ik net mooitjes aan opmerking. Nee, ik wel. Dus, en dat jouw oren, dat dan heel wisselvallig wezen kan, die wien. Ja. Ik qua kracht. Ken je er net op om? Het spreekwoorden hebben altijd toch wel een kern van wierriet, hè? Schitterend, vanuit de loft, heeg vanuit de loft zelfs. Lang waar er wil, je ziet ook mooi die witte wienbaan, hoe de mar heen. Het jouwt om dat er toch wel een wienkracht 3-4 stiet. Ja, en zo de 4e gewoon tikken kennen in een bui, het Jan Jonkman us verteld van de morgen. En dat is nog net het geval. Maar er zit een mooie wien. En ontnood zie ik alle skippen vol tuig. Ja, net in mijn reef. Juster wie het een beetje de keus van, toen wie het opstuit. Ik net zo hurde wie, maar ja, wat maak je dan? Ze kennen hier net in en uitreven. Ja, uitreven wel, maar net inreven. Nee, net zien de wijn, hè? Nee. Zo kennen, maar dan maakt het hele tuig plat. Nou ja, dan is je wedstrijd voorbij. Voorin gaat het tussen de jouwer en Jenne Wout. Hier zijn we bij Grauw. En Akram zit er ik bij. Komt er ik weer heel mooi aan. Jenne Wout. De jouwer. Akram. Ljouwert. Jervin. En Grauw. Nou ben ik de jouwer even kwijt. Ja, die zal net in dit beeld wezen. Daar hebben we de jousters. Die hebben nou wel die slag volle via de tros zetten. En lezen hoe Stuart. Hoe komt dat mooi Jenne Wout? Ken
de jousters nog voor Jenne Woorddel. Ja, dit is toch schitterend. Ja. Het is Jenne Woord. Ja, we mogen ze nog heel tijd wel de jonge hoenen nemen, toch? Ik bedoel, zijn derde seizoen op een SKS-koetsje. En dan zo'n prachtige strijd. Nou, ja. Ja, ze matten nog achter Del, maar... Maar ja, dat snap ik net, want... Ja, ze lezen op bakboord. Dus in feite hebben ze... Maar ze hebben de geek al wat uit. Dus zo zeggen ze van wat... Krijgen ze daar geen varang van de jouwer. We jaren niks, we sjuggen niks. Dus dan zult het net zo wezen, maar... Doe eerst de vlaggen lutsen. Nou, ik ken dit zo net moeilijk inschatten. Ik weet net dat ze daar nou een vlaag in shirt. Het is heel weksel. Hier komt die wien. Ik kan hier een keer weer oorzien. Ze kennen me een beetje viert haar om een vlaag op te vangen. Dus net volle van Cezen. Maar ze doen goed mooi. En ze zit nog dicht bij elkaar, ja. Ondertussen ben we al een 3 kwartier aan het wedstrijd zien. Willem Zwaga. Had ik hege verwachtingen voor dit kampioenschap en een heel soort mensen mooi. Grauw. Adviseur die dus de hele tijd hoe dat helmhout stappen mat, hè? Ja. Als ze door de wien gaan binnen, dan... Heel wiet dat veld op elkaar. Er binnen net een soort die de slag door de midden kiezen. Ja, rode vlaggen bij Jenne Woord. En dan gaan we toch dat iets ze correct west hebben mooi de jouwer, die bakboord-stuurboord situatie. En dan ben ik benijd dat we er gelijk op hebben. Wij konden het net constateren, maar wij zeggen ik al wat dat de Jenne Woordsters wat vallen moesten hier in de geek uit. En ja, wij kennen haast net oors de conclusie loeken dan dat die situatie west had. Dat Jenne Woord een protest had tegen de jouwer. En ja, dat binnen de... Noemen ze 1 en 2 in het klassement. Precies. Het is altijd de vraag of ze die vlaggen erin horen. Ik kan me haast net indenken dat je het nou net doorgaat. Want dit is ik net een situatie dat je letter nog even bedenken kennen. Want dat gebeurt wel eens. Nou, Koeri er nou echt wat aan doen. Hoeveel skeer hakken van of dit of maar. Er weer geen in je skip om hun heen. De jouwer hier volop anticiperen kennen om wat ook maar. En als ze me dan nou uithellen, dan denk ik, dan mag je me net loeken. Dus... Ja. Nou ja, wat er nog gebeuren kan is dat Jenne Woord de jouwer voorbij gaat. En dan denkt van nou, lid maar, ik zit er nou toch voor. Ja, dat zou kunnen. Want Station, daar gaan we jou het weg. Daar is jou het weg. Daar gaan we jou het weg. Die gaat nou weg voor Jenne Woorddel. Dus die pakt weer een plakje. En ja, dan lijkt het wel dat Jenne Woord hier een heel soort nadeel had van die slag. Want hier boppen in bij die tonnen, daar is in één keer nou de jouwer en ik alweer Heerenveen. Nou, wat een fantastische wedstrijd. Heerenveen luidt nog wel wat leger, maar ken ik al haast op die tonnen aan. Sure, die stielt hem gewoon aan. Het is de gebroeders Brouwer. Nemen we ze en met 1 zuster erbij. Dus de 3 brouwers die hier als eerste om de bopperste tonnen gaan op de Langwaterwiel. En dan zien ze zelf van 4 naar 1. Ja. Als we dat akkerfietsje of het akkerfietsje nemen van Juster even voortjoggen, dan is het gewoon een fantastisch kampioenschap ontnota. Ja, Jenne Woord heeft ze min presteerd. Hè? Ja, maar de wedstrijden, dan hak het net eens alleen hoe Heerenveen. Hoeveel strijd, hoeveel mooie wisselingen er in shirt zitten. Slachtoffer hiervan is weer een Jenne Woord. Ja, want de jouwer die pakt nou de tweede plak. Die gaat van 1 naar 2 en dan gaat nou Akram
om de tonnen maar vlak daarachter Ljouwert. En Jenne Wout is uit die top goed vallen. En is daar uitvallen maar reden. Ja. Omdat hij geen voorrang van de Jousters kreeg. Nee, en dat moment kunnen we eventjes waarom helje. Even zien laten wat er krijgt Badde. Ze krijgt mooi de Jouwer en Jenne Wout. Ik leeuw net dat je het hier op sjuggen. Dit is de boot. Hier komt het. De Jouwer. Leidt op stuurboord. Jenne Wout. Leidt op bakboord. En je sjugget toch dat Jenne Wout, ja, die mat delhelly. Wil zat ze het rjocht hier om de voorlands te weer. Dit mat de situatie wezen van het protest van Jenne Wout. Dat is duidelijk. En dan kun je zeggen, ja, er zit nog wel een gatje tussen. Maar mooi deze gangen met deze snelheid. En voor de laatste keer hebben we juist Rick jongen. Mat ze natuurlijk ik op tijd anticiperen om er wat rom achter te gaan. Want als je stuurler is binnen en je net met sturen kennen, dan ga je het net meer in de handen. Nee, het scheelt echt een heel soortje. Want Grauw die gaat nou als 5e tonnen. En Lemmer vlak daarachter als 6e. En dan zien we pas op het zondeplakje dat Jenne Wout om het tonnen komt. Dus dan gaan ze van 2 naar 1. En dat door ik wilde zeggen dat dat net alleenig door dat afvallen erachter dat schip komt. Want je moest eens dan ik weer wel in de buurt van de Jouwer weer komen. Dan had ik even in de hoeken zitten weer mooi. Natuurlijk het afvallen, je jouw meters voort. Maar dit ben wel een heel soort meters. Dan had ze daar toch even minder aan in die hoek. Maar je ben ik even... de concentratie misschien even kwijt. Ja. Het is moeilijk te zeggen. Ja. Grauw het een plakje pakt. Heerenveen het een heel soort plakjes pakt. Op de eerste plak. De Jouwer no 2, Akram 3. Ljouwert 4. Grauw 5. Lemmer 6. Jenne Wout Son. En dan Starum, Zuidwesthoeken 8. En de gong zit er weer mooi in. En dan is die Heerenveen toch... ja, die is toch een mooi handje voort van de rest. Nou, lezen die tonnen wat uit elkaar. Maar die kan volledig zijn eigen koers kiezen. Het nergens last van. En laten we het scootje van Lemmer ik eens even nemen. Want die zielt redelijk anoniem. Heel tijd terug het veld. Is bij geen situaties belutsen, geen gekke dingen. Maar ja, wat is hun plakje in het klassement op het stuitweertje? In het klassement, ja, ze staan op een zondeplakje. Dat is een keurige plak voor een debutant. Is voor een debutant helemaal net verkeerd. En ze jaren nog wel bij die eerste zon. Dus just nou al verschil qua punten tussen de eerste zon en de rest. Dus ze doggen nog gewoon mooi om de podiumplakken. En net in situaties bedarren waar ze zielen er mooi, heel keurig terug het veld heen. En dan denk ik dat hij precies doet wat hij dwam in zijn debuutje hier. Leren en ze toch gewoon nog mooi. En dat hadden ze natuurlijk. Van Albert Visser, de Hoyt die voorop staat, maar ik van Omke Douwe van Snits. Situaties vermijden. Dat in feite de Vissers al heel wel wat om de problemen heen te zielen. En dat had hij nou heel tijd wel dienen. Heerenveen. Op kop. Ja, en dan doen ze dat heel knap, vind ik. En nou, alles wat er juist bad is, ik mijn hartskoetje. En ik juster hebben ze na die situatie daar bij de start hebben ze nog gewoon zield en een tweede plakje hellen. En nu lezen ze op kop. Nou, daar kun je alleen maar bewondering voor hebben. En daarachter, Heerenveen lijkt het een liets beetje los te wezen. Maar daarachter, daar is het heel spannend, ja, tussen de Jouwer, Akram en Ljouwert.
En hier zien we dat. Heerenveen het een godsieslijn. Kiest weer van die rechte tonnen zat te zien. En de oren daarachter. De Jouwer, Akrum en Ljouwert. Ja, hier ben ze trouwens met de ton ontslepen. Dat is ik onkundige. Toch de wedstrijdleiding van de morgen. Sietse Brouwer hing het onthelmhout. Scoorten we weer onhellen. En nou moet je gewoon, ik als adviseurs en zo die ze wel voor op achter zitten, enorm anticiperen gewoon en vooruitzien. Want wie ik onkundige dat die wien ik krimpen zoeken en op welk stuitbad, dus welke slag je stien, op welk moment denkst u dat die wien uit de horen hoeken waaien gaat. Dat is ik vreselijk moeilijk, maar daar is de matte skipper net met dwaande wijze, die moet dat skip op gang houden, die moet sturen. Maar die meesten die rol op dat skip hadden adviseurs, die moeten dat plan al makken ha. Nou ze die tonnen onder heli. Ja, Willem die schroot wat naar voren. Pieter Jan Posma als adviseur erbij. Maar het is wel rustig. Het is natuurlijk, je moet hier even bereiken maar de stem. Maar als het een razerij of schreeuwerij wordt en paniek of wat ook maar, dan is er onrust onder de bemanning. Maar dit... Nou, je just ik mooi dat Pieter Jan Posma die stiert recht op die shirt om hem heen. Die shirt van wat gebeurt er in het veld, wat gebeurt er met de wien, wat hield hij het om hem heen. Het zwemvest los, dat is wel minder. Het jugget dit hier en of de lijst die bij de volgen hield iets meer. Oors water gewoon heeft de eivlag heesen en de mochten de skipper zelf bepalen. Dus de zwemvesten die het nog reddingsvesten als net. Nou is het verplicht. Ja, en dat ligt het mij in deze tijd. Nou, als je nou wat er juist gebeurde, is dat heel verstandig. Akrum, doet het ik knapje. Heel Wie er best. juist direct goed bij. Ja. En je wordt ik weer. Dan vergelijk je toch even de romme wetters met elkaar. Dan gaan we het hoe erheen en hoe lang waar. En gewoon echt nog dezelfde baan in leidt. Dus dan... De Jouwer, wat hing het diep op de holle? Dus hier niet krijgt al de rede vlagen van het protestje. De Jouwer van Jennewoord. Ja. Maar die Jouwer protesteert net waarom. Tenminste, ik heb net een rede vlaggen. Ik zou ik net weten op wat voor grond. Nee. Ze kennen hun heeguut verdedigen. En dan zeggen ze van ja, Jennewoord kan dat wel beweren, maar ze hier erom te genoeg. Maar dat is in dit geval moeten zij de bewijslast leveren. Want dat is ik altijd nog samen protesten. Je kan wel gelijk maar krijgen is ik altijd nog. En dat moet degene dan aantonen die oestuurboot lijkt. Ja, dan moet er getuigen wezen. Nou, die winden net zo vol in de buurt. Nee. En Heerenveen had er verkeerd om de slag door de midden te maken. Grauw is mooi en wat om de bakboortonnen heen te gaan. Dan is in dit voor de Wiensterrek net een soort wisselingenplafond. Dat is hetzelfde bleun alle jaar, hier nooit met tolven. Maar we zitten nu weer in een cruiserek. Nu kent we even heel onze komen. Wil ik dat het tuig van het grutzeil van Ljouwert vind ik er echt net zo mooi op staan. Grauw. Nog hield iets wat op een vierde, vijfde plakje. Er ligt het nou toch in behoorlijk vertrouwd te wezen. En dat is het Heerenveense scootje. Zielt rom, ik nog hoe bakboord voor alles del. Helemaal op in. Ja, wat is er nou onder? Ik zie je nou gewoon een heel soort plooien. Ja. Een het deel mat straks in. Ja, een plooi als die uit een bepaalde hoek loopt, zoals onderin, is just ik plooien. Dat is net zo slim.
Maar je boppen in, er is een heel stuk tuig. Ja, als je hier achterin, daar in de plooi, dat is net slim. Die komen gelijk eruit. Maar je boppen in, er is een heel stuk zaal dat net mooi doet. Rakband wat te los, zit het maar. Piek misschien nog, dat is het uiterste puntje nog wat terug, Helly. Ik vind het er net mooi op staan, het tuig van Ljouwert. Kennen we dat misschien nog een stip mooi aan straks na de wedstrijd? Ja. Afzezen, daar had er helemaal geen verstand Ja, van. dat zou ik nog ik. kennen. Maar vergelijk je het nou maar eens even mooi Ja. de oorenscootjes. Ja. Ja. Dan kerst ook eens even was het juist. Ja. Soms zaait het net alles. Ze hebben natuurlijk een heel soort tuig, hè? Dat is het, hè. Je nou ik daar voorin. Ze ben wat of ze ben wat ont uitreven. Ik weet niet wat ze doen, maar ze binnen misschien wat maar aan het prutsen. Ja, waar weet. Maar de wing zo nemen. Dus ja. Dan word je er geen reven uit haar. De jouwer komt er weer het holen, maar het is nog wel heel tijd. Heerenveen. Op in. Het is juist mooi dat de jouwer meer tuig heeft. In dit beeld kerst dat mooi zien. Dit is de jouwer. Zwut erin. Zwut erin. Huppakee. Dan had ze even skewest of je je hebt de wijn en springt erin even op het zwut. Ja. Dan het jipje nog. Nog jipper. En de zwut moet ik helemaal onder binnenkant met vaseline zetten. Dat het gewoon soepel gaat. Iedere morgen wordt weer even de pot kleimiddel uit de kast hellen. En even helemaal die zwutklamp. Dat is het hout waar dat zwut op leunt. Het zit meestal zo wat heel op een wetterline. En het zwut zelfs in de vaseline zetten om dat soepel erin te laten. De jouwer kiest er nou al voor om het slagje omheen te maken. Vrij, die had hinderhand van Heerenveen. Die woont net in de smarge wien. Het is straks dan wel dat ze stuurboord bij de tonnen aankomen. Ja, nou, dit wordt weer een mooie boeironding. Ik ben benieuwd hoe dit uitkomt, want Akkerum die had wat een oren koers keersen. Sjen al dat vertuten docht. Dus die liet je tegen de bijkant te wijzen. Hier in Heerenveen, die ze krijgt dus nog echt wel een gatsieslijn hier. En ze krijgt nog de tonnen. Ja, nou is dat het een hele mooie baan is doordat hij zoveel wienskifting in je zitten over de langwaarde wielen. Ja, dat maakt het ook weer doldwaas, wil ik nou net zeggen, maar het wel een tombola van. Ja, dan kent samen Ferrari. Nou krijgt Heerenveen het weer prachtig hier links in beeld. De jouwer zit hier al boppen. En daar komt het witte kopje van Akkerum. Ja. En die bedriegt het wel. En die leidt over bakboord. Ken Heerenveen nog voor de Akkerumsdel. Oei, dit is, ik denk dat ze voor 7 gaan. En dat ze wachten ze net te lang mooi dat ze eronder lezen. Nee. Het is Akkerum. En Pieter Meter, die liek het als eerste op de bovenste tonnen aan te gaan. Maar ja, de jouwer hebben we daar ook nog. Nou, dit wordt spannend. Maar dan zowel voor Heerenveen als voor Akkerumdel. En achter Akkerum zien we nou het scootje van Ljout in beeld komen. Hier is Akkerum. Dit is... Ja. Nee, dit... Ken ze mogen? Nou ja, ze matten toch door de wien. Dus dat maakt het op zich net zo voluit. Ze lezen in veilige positie. Ze komen op bakboord aan en de jouwer is er nog een heel eind voort. Dus de situatie is helemaal net nedig. Het zijn de Akkerumers, Pieter Meter,
de nieuwe Liederjoet op de Langwaarderwielen. En ze gaan we nou voor de 4e keer om die bopperste tonnen en hebben 4 keer een oren nummer 1. Prachtig. De jouwer beziekt in het Gottevallen wat toch Jereveen litten is en dat dozen. En dan wordt het straks boord om boord bij de oren. Tonnen. En dat is dan weer het voordeel waar je net nog een keer door de wien hoeven. Wat de jouwsters dieren. Ja, die zitten nou naast Jereveen en Jereveen met rond de Jan de Jouwer. Op zich maakt het nou net zo volle uit, want ze gaan het voor Wiense rak in, maar het lijkt nog heel dicht op elkaar. En dan Hier Akrum, 2 Jereveen, ja, de Jouwers is het maar. 2 of 3, ja. Maar in elk geval 4 is Ljouwert. En 5 is Jenne Woord. Daar is hij weer, hè? En die is gewoon grauw. Ik werd voorbij zielt, hè? Dat is dat mooi. Het is een schitterende wedstrijd. Een prachtige wedstrijd. Maar soort wisselingen hield hij het in de volgorde. Grauw gaat nou om de tonnen. Als de nummer 6. Ja, en dan... Ja, de Grauwse vermaaid record, hè? Want het is de grote favoriet, de grote kampioen, de goede zielers. En dan zeggen we toch dat, dat er wat basjes komen in het bastion. Ze zullen het zelf dan net zo zien, maar ja, ze rennen toch al wat meer punten op dan dat ze... We zijn natuurlijk er nog net. Nog lang net. Maar, nee. En tje... Is de Lemmer. De Lemmer. Die is daar ik al bij in de buurt. Jasper Visser, die zit vlakbij. Grauw is net alleen nog aan het onval, maar met ik verdier je. Dat Zuidouwen zelfs ik wel vaak. Ja. Vooropzielen is makkelijker als ergens in die middenmoot zitten. Waarbij je met alle orenskoetsjes goed rekken horen moeten. Voorop kun je gewoon je eigen paard kiezen. Maar het is wel opvallend, ja. Dat we Grauw hier in de middenmoot joggen en dat er net naar voren komt. De kop in de wedstrijd. Akrum en Jereveen. Daar heeft de Jouwer ik nog bij. En dan een liedsaantje daarachter Ljouwert. Dat binnen de eerste 4. En dan zouden we niet correct dat we toch, Jereveen dat is toch een... die rent er een liedsaantje uit en dan zie je dat in 1 rak het toch weer heel los is. En ondertussen hebben ik de Efterijn heeft al hier om de bopperste ton heen. Concentratie. Zwit van de voorholle met Willem Zwaga. En dan ben je jongens wel werk, hè? Ja, maar ze willen jullie nog wel even het feest in. Ja. Het is morgen een vrije dag. Hier gaat wat zijn nog om de tonnen. En als laatste de hele mannen. Ja. Nou, dan hebben we wel even weer een tussenstand, zie ik het mij zeggen. Ja, we hebben alle 12 weer op een rietje in. Akrum. 2 Jereveen, 3 de Jouwer, 4 Ljouwert, 5 Jerwoud, 6 Grauw, 7 de Lemmer, 8 Drachten, 9 Zuidwesthoeken, 10 Langwaar, 11 wat zijn en 12 de hele mannen. Dat is de volgorde op dit stuit.
En wat doet dat voor het klassement? Ja, wij maaien natuurlijk, als we 1 keer op Langwaar binnen en alle wedstrijden binnen zielt, dan maaien we de minste wedstrijd uitloeken. Want er binnen altijd minimaal 4 wedstrijden nodig om een gildig kampioenschap te zielen. Dus die 4 wedstrijden hebben we gehad. Dan maaien we van oude Joert maaien we de minste wedstrijd uitloeken. Ja, dan komen we op een hele mooie tussenstand. Staat het no light hè, in de wedstrijd. Als het staat blauwe zoer, dan zou de jouwe nou op inlezen. Maar 9,8 punten. En Jenne Wout op 12, maar 9,9 punten. Dus zo spannend is het op dit stuit. Maar we binden nog net, er wordt nog zield. En de leider in het virtueeltje, zoals we het maar even nemen, die had een protest. Ja, ik nog net aan de broek hing je, maar wel een drieging. Ja. En ja. Sjen, die nummer 1. De leider had een protest van de nummer 2. Dus alle ingrediënten voor een geweldige thriller binnen Joert aanwezig. Heerenveen had er wel weer voor gekozen om helemaal boetenom te gaan. En sjog eens even wat hem dat oplevert. Akkerum niet krijgt nog even. En dat dient ze niet krijgt ik op een of andere manier. Akkerum, daar is toch wat een tactische keuze. Dat alles dendert over hem heen. En Veen, die had hem alweer, die had hem ik het bakboord, krijgt de zorenscootjes, maar had wat meer vrije wind zocht. Die is echt dat meer aan het aankruisen. Sjön kiest er nou voor om, hij is er alweer bij de tonnen. Ja, en dan zie je toch dat in het Vaderwiense rak, en dat is zo mooi. Ja, dat is Vaderwien, maar het lijkt het als een kruisrak. Er gebeurt wat. Er gebeurt wat. Wils alle die oren draaien scootjes om een conclusie. Die remmen elkaar aan. En Heerenveen gaat echt nou mooi een zand voorsprong. Gaan ze nog net gaan om die tonnen heen hier. Nou, we scroeven weer op. Heerenveen weer op in. Nou, dat is toch fantastisch dat het heel tijd wisselt. En dat je nou net zeker in water straks als eerste finishje zal. Nou, zulke wedstrijden willen we meer houden. Het betekent dat die baan er echt... Ik wil het nog een keer zeggen, want die baan die luidt er dus heel mooi in. Want door zijn hele soksner. Nee, en ik herhaal ik nog eens even. Het ben ik die wienskiftingen die gewoon heel erg bepalend binnen. Voordat aan je kant van de baan een keer dan weer zoveel voordeel oplevert dan de oren. En het mooie is, die skiftingen ben niet gelijk. Die ben iedere keer, dan zit hij aan dikke. Dus voor die scootjes heel moeilijk te vinden. Jou het gong ik een fractie jeder om de tonnen als de jouwe. Kies ervoor. Dus nou ik even die wien is draait. Niet krek kwam ze de volle hege jochster in beeld bij die boordjes uit. En nou komt die haast heeks op de wal uit. Dus het is een enorme... Die wien is toch echt om, ja. Want als je wat een grutterskip gelezen, daar kwamen ze wel wat meer uit. En dat is ken in het voordeel wezen van Willem Zwaga voor jou die slag kiest te keren met Jenne Wout. Want dat kwarte slagje is dan wat minder. Maar die hele lange slag als een mooi horen is dan weer op volle verdieliger. Ja. Grauw kiest voor die slag. Jenne Wout ik. En dan wil je heel graag dat die skifting heel lang aanhoudt. Want je krijgt altijd een knikpunt op het midden van de waar. Dan is die invloed van die wal eens voort. En dan draait hij weer bij. Maar je dat helemaal goed uitziet. En ik krijg op dat het stuit door de wien in. Ja, dan ziel je de perfecte race. Grauw. Adviseur Tammo Oosterhof. En Douwvisser die door het helmhout doet. Bij het wedstrijdveld, dat rede tonsje, dat markeert het wedstrijdveld. Daar moeten de boordjes achterblijven. En dan moet je de scootjes net komen. Er is een gotje vallen in het veld. Soeseze is langwaarhast voor Grauw, maar die zit nog in het Vaderwiense rak. Ja. En Grauw is al aan de wien. Daar moet je nou ik goed op letten. Nou, achter Lemmer is nog wel een weer door de wien. Die wil die wal houden.
Daarachter Jennewaard. Grauw is heger uitkwam. Kijk, de Jouwer had die slag net heel vier aanmaken. En nou had de Jouwer echt last van het Ljouwerter scootsie. Tot volledig reglementair, maar Willem Zwaga zet Rinus de Jong even in de smargewien. En daar zien we nou daar ook in beeld dat echt de Jouwer, en nou zien we het ik mooi van het dek van Ljouwert, dat de Jouwer daarvoor gelijk kiest om daarvoor waai wezen. Je ging net het trossielen. Krijgen ze weer een mooie poesterwien. Ljouwert in Ja, dat grote zuil. Ja, die gaat zo tuiger op steen. Nou. Dus ik kan wat scootjes mooi een broekreefje. Hier is Jereveen. De nummer 1. En Akkeren. Ze krijgt nog de nummer 2. En Jouwere gaat er achterdel. het is nog wel een gutje. Jennewaard komt er echt mooi bij. Ja, en het is ook nieuwsgierig hoe het aan zijn nu komt met Ljouwert en Akkeren. Donkere loftel, hè? Hier net. Hier zijn nog mooie witte wolkjes. Schitterend beeld Dus weer van het, Botten. Ja. het voorliek, hè, dat is het gedeelte van tuig van de grutzeil wat dicht bij de mest zit. Ja, dat valt er een beetje in. Dat komt ik soms wel eens voor tot aan van die fok, de wien die uit die fok waar komt. Het is net het Maar het lijkt het wel dat het grutzaal er nou zonder plooien op zit. Je mag het lijkt er beter op te staan, Ja. maar je mag het ook even van de andere kant zien. Ja. Dan is het even de vraag hoe lang gaat Langwaar nog terug, de commissie Langwaar. Want ja, de Tjeni zegt rond Oh, dit is ik horen. mooi. Dit is toch ik mooi. Ja. Bettenskip Jappie, ja, dat is mooi. Dat tekent toch ik wel weer dat het eens in een grote familie is. Ik al is het zo nou en dan vuur en wetter. Maar dat is voor het scootje dat er hier net bij is, hè? Jappie Visser. Jappie Visser van Snits. Daar hebben we de donkere wolken. Dus zullen ze naar daar. En dan, zo'n je ze, dan komen ze dadelijk wel. He, want daar komt de wienekwaai. Ja, ik ben geen waarkundige, maar ik denk altijd maar waar de wienwaai komt, dan komen de buien en ik waai. Ja, dat wat. Ik even op koplijn. Ja, ik op koplijn. Nee, Nee, het net op koplijn. Nee. Ljouwert, Jouweren, Jereveen en Akkeren. Dat zijn de scootjes die ze op koplijn hebben. Ja, dan wordt hier net zo'n fantastische start. En toen kwam ze niet daarna. naar het tweede plak. Ja, Ja. ze gingen naar het tweede plak. En toen kregen we die situatie met bakboord, stuurboord, met de Jouwer. Maar het is het Jereveen dat zich helemaal weer pakt. En hier zullen we de Lemsters even. Dus het niet krijgt ik al over hier. Stabiel. Een sexte zande plakje. Ja, het maakt wel achter Akkerendel. Dan lijkt het mij dat Jereveen nog altijd de eerste leidt. Die leidt zeker eerste. Wel Wiels wel Jouwer en Jennewaard voor de hegere slag kiezen. Maar Jereveen krijgt hem nou heel mooi, hè. Die ken ik omheeg. En dan is het god al wel behoorlijk rutsen. Maar dan nog een keer te twakken door de wien.
Ze zullen nou op die tonnen daar rechts in beeld, maar ze nog omheen. Hè? Maar het god is behoorlijk rut. Ja, dat gotje is wel slijn. Door ze keurig. Ik net te dicht op het tonnen. Want ja, krijg hem dan nog weer even wat gunstiger de wien. Dan kan ik nog even wat omheen sturen. Nog eens keer. Want je linnen maar afvallen. Je maar een heel iets klapje. En op snelheid van het schip nog wat omheen jaaien. En dan om de tonnen. En Glikchen weer de volgende is. En de man voorop zult Onjan. Dus Jens Jongsma. Die houdt on van kom maar, kom maar, kom maar. En vooral ik de richting. En ja, nou is het god toch wel behoorlijk rut. Akkerum slaat ik een gatje, maar de achterhoede. Ja, achterhoede. Ja, een goede correctie. Het peloton. Ja, dat is een betere benaming. Akkerum hier maar Johannes Metersen. We krijgen eventjes een flits van in beeld. Mat nog wel een keer door de wien, hè? Die naast Pieter Meter zit. Ja, ze mat nog door de wien. Dat ze ze nou dadelijk van. En als je daar al die scootjes stuurboord aankomt, maar daar blijven ze nog voor. Het is wel, die komen de bommen gang aan. Ja. Dus dan... Dan het Jouwerik weer een plakje pakt. Hier Akkerum. De nummer 2. En ze krijgen weer Ljouwert nog te redden, maar dat is nou de Jouwer. En dan zit er het Lemsterscootje bij. Ja. Die ben ik de grauwste voorbij gegaan. Maar de Lemsters die maakten, ja, Ljouwert, dat was het voor het wezen. Het Lemmer maai ertussen. En die had genoeg gegaan. Ja, ja. Het goed te gaan. Mooi rustig. Het grauwste scootje, de hierachter in beeld, verliest je weer een aardig wat plakjes. Want ik Jenne Woord is grauw nevens mij weer voorbij. Sjurres. Ja, en de Lemmer is grauw voorbij. En de Lemmer. En de Lemmer maakt het hier een hele mooie opmars. En grauw gaat de zonde om het tonnen. Die zielt achteruit. Ja. Het even vijfde lijn. Een drege wedstrijd voor de achtvoudige kampioen. Lemmer en Ljouwert zitten elkaar wat dwars. Jennewoord denkt, geen jimmer wat die kant uit. Ik zie je gelijk de rond op. Vrije wien. Grauw, wel mooi een broekreefje. Heel iets stukje duurvoort. Ljouwert kiest er weer voor om helemaal langs die wal te gaan links. Wat het vinden heel te dik die met vinden. Jervingen die kan gewoon nou zijn eigen koers bepalen. Ja, die... Want het god is ongeveer een behoorlijk al. Ja, meer dan 200 meter. ...226 meter, dat was toch goed schoon. Dat is een nieuwe bril, Geertje. Schat, ik zei jong. Ik vind me zeer. En binnen dan nog de omstandigheden van het waar die deze wedstrijd nog beïnvloedt kennen. Want we zullen toch wel griezere wolken uit de richting van Snits komen. Het verschil tussen de nummer 1, Jervingen, en de nummer 2 en 3, Akkerum en de Jouwer. Dat wordt hier heel mooi in beeld gebracht. Dan denkst van, ja, daar komen ze net meer bij.
Maar we hebben correct zien dat dat eventueel nog wel kan. Want Heerenveen is er al vaker wat verder uitrond. Maar God is nog net Zakrut West. Nee, hè? dit Zakrut als nou had het nog net Jeder West. En als het wat verder in de wedstrijd komt, dan kist ik wat meer verdedigen. Maar ja, mooi een gate, op waar moet je dan verdedigen? Want daarachter zitten gewoon nog een aantal scootjes die gewoon heel dicht bij elkaar zitten. En die gaan waarschijnlijk allebei een andere kant om de tonnen. Hier achteraan. Wat zijn een Langwaar die je nog... Ja, daarachter komt dan nog de hele man. Langwaar gaat als het ziende om het tonnen. En wat zijn als 11e. Ja. Misschien wel goed om weer even die staan te nemen. Omdat het toch heel tijd wel het een en het over veroordeelt. Eerste Heerenveen, tweede Akrum, derde De Jouwer, vierde Nou de Lemmer. 5 Ljouwert, 6 Jerwoud, 7 Grauw, 8 Drachten, 9 Zuidwesthoeken, 10 Langwaar, 11 Watzijn en 12 de hele mannen. Het is al fjouwen. Haast. Als je zo'n deze, dus komt haast dus wat beweging op het start- en finishskip. En ja, ze willen altijd in de wien finishen. En dat hoor ik heel mooi, want dat is mooi voor het dorp. Want die leidt er, hè? Hij leidt helemaal. Hij leidt mooi bij het dorp. Dus dat is voor het publiek ook heel mooi om te zien. Hier. Ja. Dit Heerenveen. Ja, eigenlijk zouden wij een klokkenmatten hoeveel seconden dat het verschil is. Maar het is aardig. Ja, dit liep het erop dat Heerenveen het redelijk onbedriegen. Nou, een zegentakjet, maar ja. We hebben het al even eerder neemt. Hoe volle verschillende scootjes je het op koplijn heeft. Maar deze scootjes ben ik volle meer met elkaar in de strijd. En het liep er nou wel op dat ze al je deze kant kiezen, die vind ik dat. Want Akrum doet dat ik. De steward stonden van de gate. Hier komt de blauwe tonnen. Ja, de blauwe tonnen. En de blauwe tonnen, dat die van de morgen ik al op het palaver zijn. Als de wind draait dan, en in zijn baan is het heel wichtig dat die gate er goed inleidt op een wind. Want we zeggen dat hij haast niet voor een oren boei kiest. Of je mat al, lemmer wel. Ja. Maar ze doen er alles om die baan de goed in te houden. En dan wordt straks... ja, en ik denk dat de poppentonnen wat verlijn wordt. Dat zou best kennen. Wat ik heel opmerkelijk vond van de morgen is dat tijdens de routebespreking Harry Amsterdam het wordt die en dat er wiels hij onder het wordt wie het in je van de commissie of in je van het bestuur van de SKS ingreep maar van nou dat staat net dat maat op papier staan, dat was nou uitluist, dat ken het mondeling. Dan denk ik van ja, dat doe je dan even nooit de tijd. Of je stelt het als vraag. Of wat ook maar. Hij reageerde er redelijk stoïcijns op. En die nog even een vraagje rond die skippers. Maar ja, dat vond ik een bijzondere situatie. Ja, dat... Ik denk dat er wel meer wie die er zouden denken, Ilke. Dat het wel heel bijzonder wie. Ze hebben me nog net in, hè? Nee, ze varen wel maar die blauwe tonnen. En ja, dat moeten we misschien toch even uitlezen. Want het is wat van de morgen verteld. Ja, wij gaan het verhaal, maar we gaan er net hoe wat die budget verzegelt. Nee. Een blauwe tonnen is de vervangende tonnen. Dus als de wind draait en de baan die moet correct even wat oors inlezen, dan wordt die blauwe tonnen erin lijn als vervangende tonnen. En dat kan dus wezen voor de boppentonnen. Maar dat kan ik wezen voor een van de gate-ton. En het lijkt mij dat dit om de boppentonnen gaat.
Maar dan hier die er al in lezen maken, Ja. want ze zijn in het kruisrak. En dan we ze bij de onderste tonnen wordt er een vlag, door de C-vlag. En dan wordt er op het fluitje blazen dat de skippers weten, jongens, je hem zielen nou wel het rak. Maar als je hem boppen binnen, die tonnen loopt op hem oorplakt, er loopt een oren ton in. Ja, en dat moet dus onjong worden. En dat is van de morgen ik al een keer uitlijn terug de wedstrijdleider Harry Amsterdam. Die vertelde over deze blauwe tonnen. En die vertelde ik over een vlaggen. Hij hier de vlag ik meegenomen. Vregen nog eventjes zo'n Douwe Visser van Snits. Douwe Visser van Grauversels. Wist wat voor vlaggen altijd is. Ja, zei Douwe, dit is de C-vlaggen. De C van correctievlaggen. Dus de route wordt corrigeerd. Nou, zei Harry Amsterdam. Dus als je die vlaggen joggen, dan betekent dat we die route een beetje oors erin lezen. En ik heb nog fluitje. Hier een scheidsrechtersfluitje bij hem. Hij fluitte erop. Dus op die manier liet het ik nog maar een loedssignaal even jaren dat de route verlengd wordt. En toen greep een van het SKS-bestuur, ja, het is de voorzitter van de jury, die greep in en die zei, ja, dit staat al net op papier en dat je hem dit willen, moet het eigenlijk schriftelijk. Nou, zei Harry Amsterdam, die zegt even naar die tolverskippers, ben je met hier alle mee eens? Ja, zijn de tolverskippers, dan doen we het zo. En toen weer de discussie oudoen. Van z'n vier had er al een discussie weer. Nou, dat doen we van de morgen. Nou, we weer om naar die wedstrijd. Akram die het tweede leidt in deze wedstrijd. Maakt Heerenveen dus op de koppositie. En achter Akram de Jouwer. Dan de Lemmer. Ljouwert. Jennewoord, Grauw, Drachten. Nou ja. En daar kan echt nog wel wat in verhoren, hè? Want die zitten nog net, die ben echt nog net los. Heerenveen is wel los. Is los van de nummers 2 en 3. Dus Heerenveen liep het onbedriegen naar de winst te gaan, Joert. En ik ben benijd der Grauw en Jennewoord. Maar ik hoe het maar de Lemsterskoets gaat. Want die vind ik er die doet heel best. mooi terugzien. Maar Grauw in gevecht. Mooi Jennewoord. Maar leidt er nog een aantal schipslengte eronder. Ja, dat tussen Akram, Lemmer, Ljouwert, de Jouwer, Jennewoord, Grauw. Dat is nog net uit, hè? Dat zit nog dicht bij elkaar. En ze kiezen er voor om aan te vallen. Want ze denken net van, nou, ik zie maar wat achter mijn voorganger aan en dan bloek wel op dit plakje. Nee, ze willen alle keer nog een plakje omheen. En kiezen dus dan tactisch voor een route als de concurrent. En hier hebben we het Lemsterskoetsje. Hebben ze. En die gaan nou ik voor Akramdel. Akram had aanhouden op de Lemmer. En dan scoot. Of is dit? Ja, dit is Lemmer. Ja, dit is, ja. Lemmer. Ja, die zielt dan nou een tweede plak. Ja, ja. Dat is de meest strijdlustige scootje. Joertje op de Langwaarderwiel. De debutant. We zeiden het er nog maar even bij. Jasper Visser. Zielt een prachtige wedstrijd. Oeh, is je eens even hier. De Wienvlagen. Waar kan dit het beste doen? Ja, dan zeg ik toch als commissie. Jongens, we hebben zo'n mooie wedstrijd. In de commissie. We hebben zo'n mooie wedstrijd. Alles is nog oranje. De gelijke omstandigheden. We hebben een heel soort kruisrakken gehad. Hoe lang mag je nog terugvaren? We hebben al 4 kruisrekken gehad. We zitten al in het 6e kruisrek. Nou, dat doen we net zo vaak. 6 routes. Op een midden. Maar nog heel tijd voorop. Ja. Heerenveen. En zeker als dan zo'n baan verlijn wordt, dan lijkt het mij. Nou, dan moet de kapper goed bijhouden als het voorop lijst. Want de rest die gaat wel achter de jongen. Die denkt, hé, zij doen dit, daar maak ik in. Maar als het voorop lijst, dan moet dat goed in de gaten hebben. Van, goh, wat gebeurt er met die baan? Maar rond nota loopt nog dezelfde baan erin.
Pietermeter rond Helmhout. Daarnaast Johannesmeter. Ja. Zijn neef. En Heerenveen komt hier weer als eerste bij die bopperste tonnen. Dat is deze nog net. De bopperste tonnen heeft altijd een gele pet. Die komt dadelijk wel in beeld. Daar is hij. En die kunnen we weer opschreeuwen. Heerenveen 1. En het waar nou echt wel wat omslaan. En nou is het nieuwsgierig, want je bent nog een skippen die vrij heeg in rechterlijn op deze ton kennen. Dat met de Jouwerwezen en Lemmer. Ken die in één keer op die ton houden. Dan is de Jouwer. Ik was spekkeper. Dit is Akram. Die komt hier nog gewoon straks oer. Die maakt nog een keer door de wien. Die heeft dat nou dwan. Maar... Ja, de Jouwer. Lemmer hier rechts in beeld. Die loopt boppen de Jouwer. En die kennen me rommel een Lemmer. Die kan zelfs een beetje vallen. Liet hem een beetje vallen. Dat een beetje smarge wien had jouwt onder de Jouwer. Dat hij wat meer moeite had. Daar komt Akram ik om. Links in beeld. Het witte scootje. Die loopt op bakboord. En nou krijgt Lemmer hem even wat minder. Wat doet Lemmer? Ken die er nog voor Del? En hier zien we op Akram. Ja, ik heb het mooi in beeld. En krijgt een dikke poester. Die had hem ik wat oerzield. Akram op bakboord. Lemmer en Jouwer oer stuurboord. Hoe komt dit? De Jouwer kiest voor de veilige waai. En Lemmer denkt dat hij er voor Del kent. En dat ligt te kennen. Nou, de scoort is uit. No. Ja, dit gaat is er wel, maar dit is penibel. En nevens mij butje ik aardig roppen en razen bij de Akramers. Wat doet Pietermeter van Akram? Jouwt die Lemmer. Oeh, en daar komt Jouwert om. Die Jouwer weer. Die zegt Jouwert net omkomt. Ja, dan gaat het de hele dag heel goed. Dit gaat ik goed, ja, maar die Jouwer die maakt echt weer uitwieken. Die hier Jouwert net helemaal schoen. Tje, en die hebben ik protest roepen. En hier is wel even consternatie hier. Ja, dit hoeven we net te vertalen. Ik geloof net dat we dit jaar en hier, ja, je gaat die Jouwer helemaal de fout in. Want daar komen ik al de grauwsters weer. Ja, dit is Jennewoord. Oh, dit is Jennewoord. Ja, oh, de Jouwer is er omheen. Die achter Ljouwert. Ja. Even het toezicht kwijt, maar inderdaad. Er waren behoorlijk naar elkaar op met raast. Dat de vraag is nou verschijnen de recreëerde vlagjes. Deze honger al. Deze die honger al. En dat is bij Jennewoord en die is Sjen de Jouwer. Die is dus grauw weer voorbij. Grauw is Jennewoord weer voorbij. Ja, dat bedoel ik. Ja, we helpen elkaar wat Geertje. En daar hebben we Drachten, ik alweer. Ja, die denkt van, je maar lekker strijden. En die hebben we het ijs nog net zo neemt. Dat is uw debutant. Hartem Hoekstra. Ja, die zielt er. Ik keurig terug in, Joet. Ljouwert het wel protest, Jerwe. Dus Ljouwert het protest en dat is dus Tjen de Jouwer. Dan heeft de Jouwer 2 protesten zin. Ja. Van Jennewoord en van Ljouwert. Je kent er maar één keer 14 punten op rennen. Dat is dan het voordeel. En maar Akram het ik-protest. Dat zal ik Tjen de Jouwer. Nee, dat denk ik dat Tjen de Lemmer is. Oh ja, dat weer natuurlijk de situatie met de Lemmer. Ja. Dus, even een oorzicht. Heerenveen ging 4 waaiers eerste om de tonnen heen. Hier vang je in je les. Toen kwam Akram erom. Maar hoe stuurwoord Lemmer. Lemmer toch dat hij er nog omheen koer.
Maar dat vond Ljouwert net goed. Die had een protest in. En we kennen dat ik even Sjellit, Ilke. We kennen het waarom, Helly. We hebben sinds de mogelijkheid van een herhelling. Dus maar even zien hoe dit gaat. Ja, de scoort uit al. Dat zien we duidelijk bij Akram. Ze binnen kennen de tonnenronding dan net mooitje, maar ja, het is de vraag. Ze bleven wel in de lijn. Ik vind het nog best wel moeilijk te beoordelen, ja, deze situatie. Ze kiezen wel voor de scoort uit, maar ze hier net heger zullen kennen, omdat die tonnen is. Maar ja, ze mogen boven de tonnen uitsturen. Ja, en daarachter is het ook wel helemaal duidelijk. Die Ljouwert reageert wel op Ljouwert, dat doen ze goed. Maar ja, Ljouwert hier in feite je rug terug zullen maken. Je moet in feite doen dat die tonnen er net loopt. Die had in feite niks daar te maken. Als Ljouwert wel rug terug zetten, dan mogen ze dat. En dat konden ze net. Dus ik vind deze situatie wel heel duidelijk. De Ljouwert ziet hier gewoon, ja, klassiek, bakboord, stuurboord, helemaal mis. Is die mening, zeggen we erbij? Wij zijn geen jury, gelukkig net. Ik ben 1 uur aan de list. Dus ja, dan mag het duiden. En dat is helemaal prima. Maar de jury beslist uiteindelijk. Ja. En we hebben wel eens vaker dat we het zien zeggen van nou, dit snappen we net. Maar de jury heeft er altijd wel een verhaal bij. En als het goed is, komt dat verhaal ook op een website. Dat geldt ik voor die situatie juster. Als het goed is, komt het verhaal op een website van de SKS. Waarom had de jury besloten heeft wat ze besloten heeft. Waarom nou Joet, Akram en Ljouwert vlak bij elkaar? Want we moeten dat maar even omhellen van hoe ze nou krijgt om die tonnen kamen. 1 Jerveen leidt eruit. 2 is nou de Lemmer. 3 is Akram, mijn protest zien de Lemmer. 4 Ljouwert, mijn protest zien Jouweren. 5 is Jouweren. 6 Grauw. 7 Jennewaard. En Jennewaard heeft al langer een protest. Ik zien de Jouwer. En dan... Ja, dan... Hier weet wel even hoe het waarde we toch van nou ja, de commissie, het is ook altijd heel moeilijk om dat te besluiten. Maar nou ligt het weer wat op te klaren. Dus dat buiken, dat is wat opgewaaid. Maar Sjoerd is even goed, zorg voor de kop, prachtig. En beiden een reerd vlagje in de wand. Ja, dit is street. Street en passie. Hier altijd het slogan van Jenne Wals, de scootser van Jeroen Pietersma. Nee, Gerard, de broer. Die er al wat langer al is. Jeroen. Voor het eerst van het drachtste scootje al. Ik heb na Jennewaard de rest van de boeieronding op een 8e plek Drachten, Njochen, Zuidwesthoek, het Zien, Langwaar, Alve, Watzijn en Tolve de hele mannen. En dan is het heel mooi om te zien, door die wisselende omstandigheden, Jerveen hield dit kiezend voor die slag der boppen naar Boorn zwaar. Kiest nou, leidt op kop, maar kiest helemaal voor de hege kant van de mar. Is dan ik verdediger ontzielen. Die weet ik precies waar de wien bij komt. Maar die stelt ja en de finishvlaggen. Ja, er. De finishvlaggen hingen erin. En dan maak ik misschien even die kiest nou verdedigend. Die had ik die finishvlaggen zien. Want dat mat onjong wijzen voordat ze de onderste tonnen. Die loopt Bob in het veld. Die kan verdedigen. Al is die slag minder. Is de nummer 2. Gaat hij nou straks door de wind. Zelfs hij door de wind in. Maar het gaat is zagrut. Het is ondertussen is het een 240 meter worden. Ja, kunnen we nou haast wel zeggen. Dat er geen bliksem en onwaar komt. Dat Jerveen hier na zijn eerste dag-oefening gaat van dit kampioenschap 2024. Maar je wordt 12 scootjes aan de start. En dan hoor je hem altijd wel graag, wil iedereen altijd van alle omroepen graag zo betiet mogelijk een uitslag weten. Maar dat zal Joert Griff later worden. Want mooi die protesten. Dan ken je nog net een uitslag, Jan. Dan ken je alleen nog terug, Jan, hoe ze over de finish kwam binnen. Maar dan weet je nog net of dat de definitieve uitslag is. Dat wordt jong pas bekend.
Want dat wordt het altijd redelijk lang, kan ik uit eigen ondervinding zeggen. Ik heb Dus- vaker nog van de door van een jurykamer zitten te wachten op dat er een boeten kwam. Zwithokje nemen ze het, Het zwethokje, ja. Het is wedstrijd. Ik vind ik absoluut dat het erbij zit. Ik vind dit als een protest, dan moet ze het trots zetten. Want dat is een onderdeel van het speeltje. Want er hebben speelregels. En als vinden ze hoe het treden worden, dan moet erop acteerd worden. Maar neem van mij gewoon geen ene skipper vindt het leuk om daarheen te gaan. Zijn meestal een van de bemanning die dat doet. Hè? Die jury, die goed tussen is in de reglementen. Die ik precies weet op wat voor reglement als er dan protest ondertekenen wordt. Want dat maakt ik goed. Want als je dat net goed doet, dan kan je nog zo gelijk hebben. Maar dan wordt het protest net takkend. Of dan wordt er zeggen van nee, het wordt net takkend. Want het is op de verkeerde reglementen. Dus je moet haast een jurist wezen. Iemand juristendiploma's om zulks goed dwaan te kennen. Dus op haast alle scootjes zit er wel in die daar speciaal voor ongewiest is. Van als we een protest hebben, dan je stoot maar mee mooi. De skipper is er zelf altijd bij. En hij neemt altijd in je mooi. En nou weet ik net dat ik een bemanningslid was. Of maar dat gewoon een keer was die... Dat vreeg ik me al. Die vraag letten we even in de kijkersvraag. Want dan kerst ik even, nou ja, de gebroeders Anker, ik neem maar wat. Nou zit hij wat in het strafrecht, dat ze wat oorzaken. Maar in een invleende letter van jouw kantoor. Van, wat ik ontnoten mooi maken heb, is dat het altijd een van de bemanning weer. Ik ga ervan uit dat dat dus ik mat. Maar... In de regel, de adviseur, die ben vaak heel erg onderline in de regels. En we binnen onderwijs naar de finish die voor het dorp Langwaar leidt. En waar we een scootje gaan dat aardig voorop leidt, maar op het tweede, derde en vierde en vijfde en misschien zelfs nog zesde plak is best nog strijd. Daar kan nog wel het een en het ander in verhoren. Maar Heerenveen is op weg naar de finish. Die show weer heel wel vooraan, maar de cameraboot van Omroep Friesland al met volle snelheid achterom. En zie ik hoe het zo'n scootje gaat, hè. Dan een keer Trollewien. En meestal zus dan ik al wat rubberbootjes erachter varen, hè. Geen naar mij, de noemer in je mij. Om het moment maar vast te lezen. Dat ze oer de finish komen, dat zijn dan de rubberbootjes met usmeesken om boord. Vaak ik een SKS-bootje erbij. Ja, want het wedstrijdsveld is helemaal afsluiten. Hè? Er mag geen oren skippen of bootjes of we moesten officiële gele vlaggen van de SKS hebben om hier, en dat zou ik chaos worden vanzelf. Wat mij opviel van de weekend toen de Rinus de Jong zien eerste plakje helle hoe snel zijn vrouw aan boord weer. Nou, die had haast in het wedstrijdveld zitten, maar nou, we gunnen het hem. Ja, ja. Rinus de Jong, ik op kopline, hè? Of zeg ik nou weer wat doms, Joert? Nee, toch? Nee, die had op kopline. Die had op kopline. Ja. En die had toch in een behoorlijk wat moeilijke situatie zitten. Ik zie nog net waar de finish luidt. Ik zie het finish skip net. Die zult daar ik bij de hoogste tonnen lezen. Denk, Dat daar is daar de is rugste van. Ja. Is, dus ze moeten gewoon eens Tussen die de tonnenronde. Hè? Dus dan zit ze maar tussen de 7 wollen. Die als startskip nou weer omdoopt is tot finishskip. Multifunctioneel. Je hebt ook al jaren maaien bij de SKS. Het skip van de commissie van Lemmer. Je hebt alle wedstrijden mooi. Nog rustig onboord dus bij Heerenveen. Ja, Jongsma, ik een beetje schijnt. Dikke lippen van Juster. Ja. Kreeg het helmhoutje in hem aan. Ziet ze hoe correct op die het voortdoeken, vertelde Jaap van hem aan. En Jaap doekte ik voort, maar kreeg nog correct een stukje helmhout in hem aan. Hier nog eens dadelijk voor de finish. Ja, ze beginnen al te klappen. En dit is heel omheen. Mooi, nice en dive van Juster. Ja, klap. Waarin is lopen. Ja.
Felicitaties voor alle bemanningsleden, voor de skipper. Prachtige race vind ik. Hele mooie wedstrijd vind ik. Lieken Jel er al een heel lang uit. Moesten toen op een stuit in één keer weer, ja, ze kwam van het 5e plakje ja, en toen op een stuit hadden ze eerst toen in één keer via Akrum weer voor ze. En in het volgende rak lieten ze even zien waar je de baas is. En dat is de familie Brouwer. Je hoort in elk geval, is de familie Brouwer de baas. Ik zit hier achter op het achterdek al bij Sietse Brouwer. De winnaar Joet op de Langwaardewiel. Wat een prachtige prestatie. Iedereen wordt hier even Fuske met feliciteerd. Maar dan wil ik altijd nog even een stukje trossield. Want je wil wel veilig uit die finish komen. Dan kom ik alweer nog oren skippen achteroon. Als ik nou nog achter me zag, dan zag ik toch wel lemmer hier als tweede naar richting de finish kom. Maar Harmen Brouwer. Sietse Brouwer, sorry Harmen. Ja, je bent wel 12, maar Sietse. Sietse Brouwer, ik ben er helemaal van ons. Van slag. Sietse Brouwer. We gaan even draaien. We zullen hier nog even een keer terug de wien. Ja, ik pak hem heel even van mijn jongen. Maaike die leidt plat op het achterdek van Heerenveen. Omdat ze nog even een keer door de wien gaan. En je mag net die gieks in de kap krijgen. En het helm houdt maar ik hoor haar heen. Maar als ze dan in wat restige vaarwetter zit, dan kan ze via de game mooi het interview dat ze het mooi. Sietse Brouwer wil dat we op de achtergrond het schotje hebben van de Lemmer. De Lemmer gaat als tweede oer de finish. Wij binnen de Sietse Brouwer. Lok Weenske, mooi die Daewoo-winning hier op de Langwaardewiel. Dankjewel. Wat voor wedstrijd weer dit? Ja, dit is de mooiste wedstrijd van dit kampioenschap sowieso. Wat een prachtige wedstrijd hebben ze hield. Godverdikke, dat ziet alles in. En, van 1 naar 3, van 3 naar 4, van 4 naar 1. Ik weet het net, maar mooi, heel mooi. Wat een wedstrijd. Je ziet echt strijd in, hè? Je hebt op koplijn, Akrum het op koplijn, Jouwer het op koplijn. Hoe wist je hem uiteindelijk die koppositie te behouden? Nou ja, op dit moment houden we het leeg gewoon in voor de wiens raak. Dan konden we mooi onder de elskarlen bij Pieter en Jouwer ook. En ja, dat wie de winnaar, zeg maar. En die, toen dat raak daarna, die klap naar de wal aan, naar het warp, zeg maar. En dan stuurboot werd het maar niet. Dat weer geweldig. Ah, dat weer helemaal top. Die eerste Daewoo-winning hier in dit SKS 2024. Bist er brilliant mooi, denk ik. Ja, zeker. Hartstikke blij. Dit heb ik wel even nodig. Vooral naar Juster. Dus dit is voor Jappie en Atserink. Want die jongens die binnen nou net meer bij. Dat is gewoon vrekken jammer. Maar dit is voor hun. En wij zijn hartstikke blij hiermee. Hartstikke mooi. Geniet ervan en ik... mooi zien, want inderdaad, ik hoop dat bij hem alles aan boord verder nou aardig goed gaat. Ja, zeker. Het gaat hartstikke best. Atserink is weer thuis. Hij wil net naar huis en wil op een maxima wezen, dus hij is er nou ook, dus dat is wel fijn. Dus nee, weer aan een lietsfeestje. Mooi lekker vrij. Dat is prima. Nee, maar dit weer een hele mooie overwinning. Hartstikke mooi. Hey, helemaal terjocht woon en geniet ervan. Hartstikke mooi strijd. Dankjewel. Ja, mooi. Ik altijd dat lachje van Sietse erbij. Ja, en we weten dat er protesten wie een verzels. Akrum hier een protest, Ljouwert hier een protest, Jennewaard hier een protest. Maar binnen ik maar die protestvlaggen over de finish kan. Dat is de vraag. Dat Jennewaard nou over de finish komt, dan kunnen we misschien zien dat die protestvlaggen er nog in hingen. Ik zie niks, maar ja, je mag gewoon aan de kant zitten om die rode vlaggen zien te kennen. Elke zit wel even om het hoekje. Maar... ja, en dat ken ik heel goed, mijn eigen. Maar ik zie geen protestvlagen meer bij Jennewaard. Nee. Maar dat mag heel erg gluren, maar volgens mij is die eruit. Nee, volgens mij het Jennewaard de protestvlaggen eruit hellen. Het misschien geen zin om nog een skoft een paar woorden dwaande te wijzen. Ljouwert en... Akrum, dat door ik dus net te zeggen. Hier zorg ik nou wel een protestvlaag. Die nou over de finish komt. Is dat bij de Zuidwesthoek? Zuidwesthoek, die komt nou over de finish. En dat is dit scootje. Ja. Is er een protestvlaag? Oh. Nou, we zullen het even van dichterbij zien straks. En misschien kunnen ik even van de meesten op het wetter. Van Gjalt en Maaike Jerre. Dat er nog vlagen. Waar er mooi een vlagen over de streekkamer is. Ja. Want dat is natuurlijk wel... ja, hier
nou ja, dan maak ik... Dat is, sowieso is dat belangrijk. Want ja, we weten dat Akkerum protest hier. Tjen, de jouwe, nevens mij. Nee, het nevens mij wie Akkerum is Tjen Lemmer. Akkerum Lemmer, Ljouwert de Jouwer. Dat wie het. En Jenne Woorts in de Jouwer, daar kunnen we van verstellen dat mijn liedslagje meren, want dat protest eruit weer. En voor het uiteindelijk de uitslag is het heel belangrijk hoe die protesten aanrennen. Omdat ze alle keer in de voorrijn zitten. Dus dat is en voor de uitslag heel wichtig en voor het klassement heel wichtig. Ja, Jasper Visser, tweede Joert. Dat is toch wel een geweldige goede prestatie. Ik hoop dat we hem aanstaan nog eventjes te pakken krijgen. Dat we nog even mooi praten kunnen. Kunnen we tegelijk vragen of hij weet of er nog een protest tegen hem rint. Ja of nee. Ik heb wel even heel gauw jongen naar het klassement. Want dat vind ik in elk geval nou. Op Langwaar is dat wel de moeite waard om er eventjes naar te zien. Jenne Wout kan ze het net uitrekenen, omdat er dus een gemiddelde komt. Maar Jenne Wout is Joert de Sande eindigen. Dus moeten we een gemiddelde van uitrekenen. De Jouwer die stiert nu op 9,8 punten. Grauw op 14,9 punten. Ljouwert op 14 punten. Dus Ljouwert is Grauw voorbij. Jervin op 12,9 punten. Dus die is en Grauw voorbij en Ljouwert voorbij. En Akkerum zit nu op 18 punten en Lemmer op 17 punten. Nou, en Jenne Wout, dat moeten we dan nog maar eventjes heel het uitrekenen. Hier zie je het scootje van de Lemmer. En we zorgen dat er een bootje van Omroep Friesland achterom vat. Want het is de bedoeling dat Maaike Aassen om boord gaat bij de Lemmer om met Jasper Visser te praten. Hoe deze fantastisch mooie race die Jasper vaart heeft. Want ik zie even naar die allereerste tonnenronding. Als 8e om de tonnen. En als tweede eindigje, nou, dan kun je maar jocht zeggen dat er een behoorlijke inhaalrace plakvoen heeft van de Lemmer. En ja, we willen graag jaren hoe Jasper dat flikt het. Ik meende dat Jasper er net wie, maar dat Heid Albert de Wurtvierder is van het Lemse scootje. En dan weet ik net dat Jasper de hele wedstrijd net bij weer. Wist je dat, Ilke? Nee, ik had net zien. Heb ik heel tijd wel zijn dat ze redelijk anoniem de tros sturen en in één keer verrassend naar voren wieren. Maar dat zullen zij denk ik. Ja. Dus Albert Visser, even al de schipper op het Lemster scootje. En Maaike die staat op het achterdek van het scootje om even met Albert te praten. Albert Visser? Ja, man. Jasper, wat ik ook gries, of net? Ja, die was heel gries, hè? Ja, hij naar de finish, hij komt van boord af. Ik heb er in. Ja, ik wil even met Pieter praten. Dus ja, dat kennen, hè? Want Albert Visser, dat is de height van Jasper. Jasper die heeft nu een tweede plak zield. Grutsk? Ja, maar wij hebben ik maar zield. Zeker, maar hij stuurt. Doe dat meer. Ja, hij stuurt geweldig. Dus nee, ik ben hartstikke mooi. En u adviseert zeer de goede winstskiftingen. Dat is ik altijd handig. Wat heb ik? Wat even omheen? Ja, zeker. Nee, naar beneden. Zo! Nee, wacht maar even, jongens. Ja. Nog even een drokzilt natuurlijk, maar ja. Ik heb het heel hier al goed, ja, dat wisten we wel. Dus we hebben vanmorgen even tuur wisselen. Dus ja, dat is een gouden greep geweest, denk ik. Dus. Ja. Maar goede keuzes maken. Maar het is toch Jasper zijn eerste jaar, debutant. Ben je een beetje grutsk als hij? Ja, natuurlijk. We hebben alle treden en het waterplakje. Juster kon net zo blij wezen, maar de tweede plak, ja, wel een mooi tweede plak. Maar ja, ik zit al een beetje om mijn neefkien. No. Dus ik zou even Joert de Vlaar weer in trap, dat beloof ik niet. Dus. Ja, dat weer een drege situatie daar, hè? Ja, daar ben ik zo aan. Daar heb je eigenlijk niks aan. Die mensen die trainen het hele hier om zo goed mogelijk voor de dag te komen en dan lezen ze daar. Dat doet me wat. Heb je wel wat contact met elkaar, hoor? Jawel, ja, zeker. Ja. Maar die ziet er niet meer, dat is de zonde. He? Dus dit is een tweede plak weer voor Jappie.
Dat is mooi. Ik denk dat Jappie de Ries mooi is. Jereveen die houdt hem ook al wel Jappie. Dus dat is hartstikke mooi hoe je meer met elkaar omgaan in de vloot. Even nog over deze wedstrijd. Je hebben heel curieus nou in een tweede plak zield. Wat voor wedstrijd wie dit voor je? Want het wie echt wel spannend. Er zit strijd in. Ja, we kwamen niet heel goed uit de stad. En, maar ja, we winnen wel dichtbij. Dus maar die winstgifting. En ja, als je dat de goede kant op gaat, dan kun je één keer samen het rijden pakken. Dus ja, dat lukt dus geweldig. Dus ja, dat skipper is geweldig. De ploeg is geweldig. Hetzelfde ploeg is voor hier. Alleen ja, Jasper en ik me wisselen. Dus ik zeg altijd, eigenlijk ben ik de zwakste schakel. Ja, want hoe bevalt het op het voordek? Ja, best hier. Dus heel los. Maar ja, dat... Als ik dit wol niet een keer terug in moeten, hè, dat hier ken. Maar ik voel het wel best. Dus dit is ook mooi. Hartstikke mooi. En lekker genieten. En nog heel tijd op hetzelfde scootje. En maar die Swan, mag ik zeggen. Ja, en volgende keer moet ik maar even met Jasper praten. Hè? Dat was zeker. Dankjewel. Jan de groeten en de lokweesknecht. Ja, zak dan. Jo, hoi. Albert Visser die het dus eventjes oordam het van Jasper. Want Jasper die wil met Pieter praten. Pieter hier een protestje in hem. Nou, dat gesprek het wat opleveren denk ik. Want we jaren ik dat de vlaggen eruit wie bij Akram. En ik bij Ljouwert weer de vlaggen eruit. Bij Jennewoud weer de vlaggen eruit. Er is één scootje maar een protest hoe de streek komt. En dat is het Zuidwesthoekscootje. Dat hebben wij de hele wedstrijd net zo. Maar zodat wij kunnen elke tingsto van die startsituatie. Nee, ik denk dat in het laatste rek West had. Dat hebben wij net zo. Nee, want, maar dat moet ik ook gissen. Ja, dat zullen we jaren nog wet dat van wie en zien waard dat weer. Maar dan kunnen we wel vertellen hoe het alle 12 scootjes oer de streek komen binnen. Eerste Jereveen, tweede de Lemmer, drie de Jouwer, vier Ljouwert, 5 Akrum, 6 Grauw, 7 Jennewoud, 8 Drachten, 9 Zuidwesthoeken, 10 Langwaar, 11 Woudsijn en 12e en laatste Jood, want er dienen met 12 mei de hele mannen. Daarmee sluiten wij dit verslag af, want alle scootjes binnen oer die finish kwam. En kunnen we jaren hoe het Gele Tadema als analist der Azenhoe praat met Arjen de Boer. Maar eerst krijgen we de reclame. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Tu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKFA op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel zo hoffelijk. Je krijgt gratis horren